Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Goeie en welkom bij Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Zag we ook Joert maar beginnen. Er komen de 3 uur een heel soort gasten hier in de studio. Van koren tot prachtige Ierse folkmuziek. We zitten in boerenrocksfeer, maar we doen ook wat een schreeuwerij. Want Lammy Bruins had haar ensemble meegenomen. Dat had wij met een boek te krijgen van Harman Houtman. Hoe dat zit, dat vertellen we straks. Want achter de bar, en dan komen we ook al in eigenlijk het schreeuwwerk te loren. Dan gaan we 2 dichters te zitten, Regine. En een van die 2 kist toe. Ja, die zit hier naast die, hè? Bramses, hè? Bramses Sielman is een jong talent uit Drachten. En ik had het gevoel dat hij toch wel de inspiratie mij kreeg het ook van Jan Ketelaar. Maar hij ook regelmatig zijn gedichten voordraagt bij de Iependagen. En ik denk dat we nog een hele protte van Bramses jaren zullen in de toekomst. En hij had zijn eerste bundel. Veel geluk! Een beetje mazzel! Hartstikke spannend. Bram, leukste best. Ja, dankjewel. Welkom. Dank je. Best meer dichter dan prater, of hoe zit dat? Meer dichter, ja. Ja. Ik liet de gedichten het woord doen. Ja. Nou, toch ga ik die vanmiddag een aantal vragen stellen. Nog even over de bundel, want dat vind ik toch mooi om de literatuur en poëzie wat te stiepen. Waar is mijn naam gelukkig? Ik leer het me even zien. Voor de meesten die er beeld bij radio, televisie en internet natuurlijk, dit programma. En ik wil die vragen straks, maar dat doen we straks even snel om eens even een gedicht voor te dragen. Ja. Kist hij mijn leven? Ja, kink. Zeker mijn leven. Dikke mooi man. Veel geluk en een beetje mazzel. Het debuut dus van Bramses. Mooie naam. Mooi voen. Ja, had een mooi voen, hè? Een zelfportret, zei er. Leuk, de strek de best trouwens. Ik ben de eerste muzikale act van deze middag. 2 leden haar creaties doen. Dan weet je hem, dat is bij mij absoluut al mijn 4-0 voor. We hebben die inkloppen. Is die in thuis? Vergeten? Ja. Nee. Nee, bewust niet. Nee. Trijken niks. Te gekke band. Boerenrock, mag ik het gewoon zo nemen? Ja, klopt. Ja. Een Friestalige boerenrock. Op Facebook zit je naam nummer 1 en 2 en 3. Maar hoe heet je hem in het echt? Of wil je hem dat net zeggen? Ja, dat wil we zeggen. Ik ben Chitter. Dat is Kar op een baas en achter de drums is ik Chitter. Dus het is makkelijk onthouden. Hoe heet het eerste nummer wat je hem door? Cowboy te worden. Dit is Trijken niks! Ben je man van hip-hop, ik hou net van house. Ben je fan van reggae, net van Bauer of Strauss. Jaren naar de radio, dat hangt lang vol. Cowboy te worden, ik hou van rock'n'roll. Ken het hysterie, daarom haak ik kadet. Ik haak een grote hoed, maar een afgeslikt pet. De kroeg hier in het dorp, die neem ik saluut. Cowboy te worden, in mijn rutje begroen. Ze baden rood en kras, dan in mijn rodeo. Reek, molen, race, de hele dag een show. Maar zelfs bij dwaan, dat waar ik nog net. Cowboy te worden, in mijn oud cadet. Dus op je rechts, daar is mijn vrouw de baas. Alles wat ze zei, dat hak maar te dwaan. Wat ben ik voort, hak door alles tabak. Cowboy te worden, zit onder de plak. Voor de Texas, de lijn die roots. Dream de van kettle, cowboys en boots. Die cowboy lezen krijg ik zeer het jen van. Cowboy te worden, op boots van Scarion.
Zichter, Martijn Tiegerop. Hoe die in de fly. Zijn Nerusina. Kouwe uit te worden. En na je wieken? Koekiebakker? Ambtenaar. Piraat. Trijk en niks. 2 mannen in ieder geval op de klompen. En hoe lang ben je al douane? Wij zijn nu 6 jaar douane. Ja, ja. Hoe ooit begonnen? Als een geintje of wordt het al met serieuze ambities? Nee, het is een geintje. Het is dus 10 uit een vorige band, waar Cor en ik in spelen. En dat voluit elkaar, dus wij wonen wat oors. En wij willen douane wat we zelf leuk vinden. En nou ja, 6 strijken niks ontstaan. Mooi Friestalige tekst. Gewoon en uit het leven gegrepen een beetje. Beetje wel, ja. Bier, vooral. Wat was er meer? Auto's. Ja, Mooi leven toch? ja, prachtig. Dat dacht ik. Mooi dat we er binnen, jongens. Straks praten we verder met Trijk en niks. En zelfs ik nog meer live optredens hier in Dwaan. Ik ga naar de Ierse vrienden. Ze maken zijn stadion wel in. Ze beginnen met hun fjouwen. Hun tour zit er al haast op. Zoek ze willen. En I hope I will pronounce you well. Saoirse Turnbull. Ja? Rihanna Sands. Aimer Keen. Emer. Ah. Frost Sands. Okay, and Moya Sands. Good to have you on the show again. Welcome. Thank you very much. Good to be back. You're almost going home. Sunday. We leave on Sunday. That's right. Yeah. How was the tour? Great. Yeah, we've been here since last Friday and had lots of concerts all over Holland. It's been great. Do you do that often? That you go for 10, 11 days to or Holland or Germany or other European? Is that what you do a lot? Sometimes, yeah, Denmark or Germany, Holland. Where else? We're going to Luxembourg next week as well. But mostly short tours? Yeah, not too long. Okay. You're going to play with the Kilkennys. We are, yes. We're looking forward to it next weekend. Where are you going to play? Where do you Melden? Okay. Luxembourg, yeah. The name of the stadium or the theatre? Oh, no. We go there. Okay. But yeah, oh, well, good. Hope we'll see you. What are the plans for 2019? Well, we're going to Rise getting married. Oh, yes, in August. Yeah. So that's going to be a big celebration. You're going to play? Yes, we're definitely going to sing a few tunes, and our parents, the Sands family, will get up and do a few numbers with us too to celebrate the occasion. But yeah, we're going to Germany and we're going to Denmark, and then we're back in Holland in June. Yeah, 21st. So with a few things on. It'll be a busy year. It is going to be a very busy year. Yeah, we're very excited. So happy to have you on the show again. You're going to play for us. Which song will be the first? Light. Find the light. And Life in Noordwind. Yeah. I wish upon you peace. I wish upon you grace. I wish for less of what you want and more of what you need. I wish upon you an old life with a heart that stays young. But most of all, I wish upon your love. And as the sun sets, where the moon begins to rise, for even in the darkness you'll find the light. You'll find the light. You'll find the light.
wish upon you an easy life. I wish upon you hard times. I hope you know both joy and pain. Each need a moment to shine. I wish you ears that are quick to listen, that you're slow to use that tongue. And most of all, I wish upon your love. And as the sun sets, where the moon begins to rise, for even in the darkness you'll find the light. You'll find the light. You'll find the light. You'll find the light. Yeah, even in the darkness you'll find the light. Yeah, even in the darkness you'll find the light. Thank you. Okay. Yeah. I think we'll sing another song that we've been singing while we're here in Holland. It's a song from America, actually. Ryan, do you want to sing it? Yes, it's called Angel from Montgomery by John Prine, a great singer-songwriter from America, as Sorka said, and this is our version of it. I am an old woman named after my mother. My old man was another child that's grown old. If dreams were thunder, lightning's desire, this old house would have burned down a long time ago. Make me an angel that flies from Montgomery. Make me a poster of an old rodeo. Just give me one thing that I can hold on to. To believe in this living is just a hard way to go. When I was a young girl, well, I had me a cowboy. He weren't much to look at, just a free rambler. But that was a long time, and no matter how I tried, the years seemed to flow by like a broken down dam. Make me an angel that flies from Montgomery. Make me a poster of an old rodeo. Just give me one thing that I can hold on to. To believe in this living is just a hard way to go. There's flies in the kitchen, I can hear them there buzzing. I ain't done nothing since I woke up today. How the hell can a person go to work in the morning and come home in the evening with nothing to say? Make me an angel that flies from Montgomery. Make me a poster of an old rodeo. Just give me one thing that I can hold on to. To believe in this living is just a hard way to go. Thank you very much. We'll do one more song. This is a song that my sister wrote, and maybe you'll tell them about it, will you?
Sure. Yes, it's a song called Release, which is on our second album. And it's really written for anyone who has ever had a little bit of a broken heart, or if has lost, or even if they've lost someone in death or in love. This is called Release. Oh, come to me, my children. Come and take your part. Let me hold your hand. Let me hold your heart. I hope that you can hear me. I hope you show me how. Please come to me tonight. I need you right here now. Please tell me that you love me, that your love for me is real. 'Cause I don't have the strength to deal with how I feel. My heart, it feels so heavy. He's taken all my lights. Far too many wrongs and not a single right. Oh, lean on me, my children, for I can give you peace. Rest your weary head. It's time you had release. It's time you had release. It's time you had Wow, I don't think I'm the first who's going to tell you that you play very nice and sing very well. Very nice, but I really, really like it. And most of the concerts, actually, are sold out, isn't it? That's true, yeah. Our first gig was in the Razzmatazz, and we got a phone call to ask if we would come and play a day earlier because the second one was sold out also. So it was a great start to the tour.
Yeah. It must give you a great feeling that you can build up something with the audience, isn't it? Yes, absolutely. And the Dutch audience are wonderful and they all sing along to the songs. So they're great. Yeah, it's nice. Now go to Tilburg, I believe. When is that, tomorrow? Tonight? Your tour manager is here. He will bring you. This is why I have a manager. I hope to see you again. Thank you very much. It was very beautiful, and have a good couple of days in Holland, and please return to the studio. Thank you. Na Lanee. En wij gaan naar het Nijs. Eindelijk hebben we een patiënt een uur, maar wat nou? Op zoek naar vermogensbeheer in Friesland? Vermogensbeheer Friesland op een jouwer. Kom langs of skil je us. Sjog op uw website vermogensbeheer.nl. Vermogensbeheer Friesland. Persoonlijk en dichtbij. Hielke, kom van die bank af. Het gas is heeg. Thomas menen. Ik kom krek dus. Daar heb ik je het jen nog door. Ustra gasveld, maak geen drukte. Kom naar Grijdanus in Weensum. Hier hel je jou een Husqvarna meerrobot. Ek het Fruileveld in Wommels wordt meend met een meerrobot van Grijdanus. Grijdanuswinsum.nl. Zonder wilde bij geen kers op je taart of aardbei onder je slagroom. Wilde bijen zorgen voor 80% van alle bestuiving, maar worden bedreigd. Daarom organiseert Nederland Zoemt de Bijenwerkdag op 15 en 16 maart. Doe mee en schrijf je in op nederlandzoemt.nl. Iets te vieren? Gefelicitaard.nl. Altijd iets te vieren. Maak werk van je passie en meld je voor 1 april aan bij ROC Friese Poort voor de mbo-opleiding van je keuze. Ik weet echt nog net wat ik nou krijg wil. Dan komt 12 maart naar de infojoen en oors neemt hij op met mij. Nou, best genoeg. rocfriesepoort.nl, Tink. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Asis verder met Noorden weer live. Onder andere mijn optreden van Lammy Bruins. We hebben een coördinatie hier in de studio. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Tiete Seijers. Actiegroepen en gewoon politieke partijen uit het hele noorden hebben van de morgen demonstreerd bij het haatkantoor van de Nederlandse aardoliemaatschappij de NAM in Assen. Ze verzetten hartstikke de plannen van gaswinbedrijf Vermilion en de NAM om nog meer in te zetten op gaswinning. Het gaat dan bij zo'n plannen op plakken als Rotterdam, Nijbeets en de Pijn. Monique Plantinga van Stichting Chingas vertelt waarom zij van de morgen in Assen wie. Omdat gaswinning schade veroorzaakt aan de bodem, aan water, veel zorg ook oplevert bij de mensen, ook bijdraagt aan klimaatschade. Vinden wij het belangrijk dat dit soort initiatieven door de NAM en Vermilion nu eindelijk eens ophouden. In Friesland doggen 25 boeren mee aan een proef die leidde aan een sterke verbetering van de kwaliteit van de groen en opslag van CO2. Het is de bedoeling dat de boeren in de toekomst certificaten verkeerpje maaien, omdat ze op haar land volle meer CO2 opslagen als nou. Het is wel een lange termijn project, want door het 5 ontzoen hier voordat het gehalte organische stof in de groen en dus de vruchtbaarheid echt verbetert, weet ik deputaire Kramer. Misschien kunnen we versnelling realiseren, maar ja, het maakt ik mooi verdragen, we moeten de dingen wel goed doen. Maar het doel is helder, zorg ervoor dat boeren vertrouwen kennen om het oplossen van het CO2-probleem. Het injecteren van jarren in Graiden pakt min uit voor Graiden-vogels. Doch blikken uit onderzoek van de Rijksuniversiteit Grains. In Graiden dat jarren inspuiten is, zitten minder wierms als op plakken dat roegedongbroekt is. Jarreninjectie is een methode om dong op het land te krijgen die het voorkomen maakt dat er te volle stikstof vrijkomt. Maar hiermee wordt het gas wel iepenskot en dat droeg het de shed uit en daar kan wierms net oer. Die bleven dieper in de groen zitten dat Graiden-vogels net bij kunnen. De Friese shorttrekkers Suzanne Schulting, Rianne de Vries en Itzhak de Laat die binnen van de morgen begon met het belangrijkste toernooi van het seizoen, het WK Shorttrack. In Sofia in Bulgarije gaat vooral Schulting op jacht naar de vrouwtitel. Maar net een soort meisje Hashen in dat ijsstadion in Sofia, want het shorttrack libbert er helemaal net. Waarom moet het er dan houden? Verslagjouwer Roelof de Vries. Ja, er is een bestuurder van de ISU, het internationale retreatboen, een Bobo, dat is een Bulgaar en die wil het graag hier hebben. En zij is het toernooi hier naar Sofia kwam. Wat mij betreft een belachelijke beslissing. Zei het verslagjouwer Roelof de Vries in het zelfschip van een liedse 100 taskogers. Dat plak is voor wel meer dan 10.000 mensen. Het waar dan nog. Het is meer droog, de zinnen kan erbij komen. Er zit een stevige westenwind en het is 9 of 10 graden. Morgen dan wordt het roeg warm met buien en een stormige wind. Maar er is ook weer kans op zinnen. En morgen wordt het 10 graden. Je espresso-machine haalt van zacht.
Je vaatwasser houdt van zacht. Je douche houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Aquacel, de kracht van zacht. Sterk Lokaal is een platform van lokale, onafhankelijke partijen. Wij willen dat de politiek van onderop komt, via regiopolitiek gericht op de kwaliteit van leven. Wij vinden dat de overheid lokale verbanden de ruimte moet geven. Meer mogelijkheden om nieuwe ideeën uit te proberen en minder bureaucratie. Een stem op ons is een stem op uzelf. Ga stemmen. Kies provinciaal, ook lokaal. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Hulp nodig? Niet in de zon en toch in de warmte. Dat kan met een knikarmscherm. Je kan het zelf doen, samen doen of helemaal laten doen. Bestel voor 10 maart je knikarmscherm en ontvang een gratis heater. Meten, maken en monteren aan huis. Multimate of Hubo helpt. Op zoek naar A-vogel Igina Fors of extra vitamine D? Kruidvat helpt je. Nu 15% korting op A-vogelproducten en een gratis Gezond Nu magazine. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Actie met uitzondering van geneesmiddelen. Hi, met Andrew van Travel Essence. Wanneer je naar Nieuw-Zeeland gaat, raad ik een relaxed reistempo aan. Elke dag is het landschap weer anders en je kan toch niet het hele land zien in 4 weken. Kom naar Travel Essence om uw droomvakantie te realiseren. Haal de beleving van een concert naar je auto. Lease nu de Renault Megane Estate en krijg tijdelijk een upgrade cadeau naar een uitvoering met Bose Premium Audiosysteem. Voor de ultieme geluidsbeleving. Je rijdt hem al vanaf €196 netto bijtelling per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Down Under, uw wensen, onze lokale kennis. TravelEssence.nl. Mooie kledinghangers vind je wel op yourhanger.nl. Omroep Friesland, morgen weer live, bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Horen we live. Maar muzikaal joert ik wel degelijk mee het geschreven woord, om het zo maar zo te drukken. We hebben 2 dichters achter de bar, die zijn de hele middag hier te gast. We gaan er even kijken, even hoor. Het is een debuut. Veel geluk en een beetje mazzel van Bramses. Daar praten we aan mij, er ligt ook nog gedichten van jaren. Maar ik zei het in Harry de Jong, 2 weken alleen. Doe kijst hij hoort hem nou mee. Steve onder het kind, Harry de Jong. Doe kijst een prachtige presentatie met al die bobo's. Maar ik moet je al even die Noorderwien hebben met die mooie bundel. En de beste leven. Hoi, hoe is het? Nee, geweldig. Ja, jongen. Hoe langer ik met pensioen ben, hoe meer ik swing. Hier is een mooie presentatie. Ja, nee, wie geweldig. Dus, ik bedoel, het is altijd weer bijzonder, hè. Als we wat naar zegt en dan kerst het dan een hoop bobo's doorhandigen. En dat is dan wel leuk. Ik bedoel, schroeven zit je in het bloed, dat gaat eigenlijk nooit vet. Wie de bundel? Alsof doodgaan doodgewoon is. En het grappige is dat een hoop mensen denken dat dat dan een heel jipgravende gedichten binnen. Maar ja, dat is het helemaal net. Het zijn luchtige observaties, maar ja, ik doe ze wel vaker natuurlijk. En, ik heb nou, dit is dus eigenlijk een soort bloemlezing, nu de best af van die boekjes die vroeger verschenen binnen. Maar een hoop nijwerk erbij, daar komen we daarnaast nog wel op. Herman Brood had er nog een tekening van maken voor dat idee gewoon. En dat treft, wist waar je vanmiddag nog komt tot het eind van het programma. Ik hoop dat je nog best. Koos van Dijk, manager van Hendenburg. Oh, wat grappig. Ja. Zet hij die nice wel? Ja, maar dat zou wel leuk wezen. Maar ik ben er wel om jou of jou en verder, dus ik weet niet of hij... Ik ga Koos tussen 3 uur en jou of jou besteld. Ik weet het net, met Koos van Dijk. Kist Harman Houtman wel? Ja, we hebben kijken, even kennis maken. Wij zijn allebei dus een beetje in hetzelfde tijd begonnen. Hè? De Lyrische Courant. Dat wie aan de gedichtenspagina in de oude krant. Daar kon lezers hun gedichten opsturen. En ik stuurde daar wat in het weer plaats. En Harman stuurde daar wat in het weer plaats. En sinds die tijd ben we net meer vet geweest, joh. Wij doen het venen uit hetzelfde plak, dus wij zien een keer dergelijks. Weet ik niet zeggen, maar we houden prot van kuieren. Ik word haast net de want hoe lang je dat alleen dat Jimmel Koor 6 maal op die pagina troffen? Nou, ik denk dat dat wel 25 jaar geleden is. Ja. En dat was dan 1 keer in de maand. En dan kon je op een bepaald onderwerp dan wat gedichten insturen. En dan stuurde Harry altijd wat in. En ik stuurde ook wat in. En regelmatig stonden we dan in die rubriek. Heel lang met Bruins hier met een prachtig ensemble. En dat had alles bij mij het boek te krijgen. Dat je hier nog op een bar lezen hast. Maar ik let het ook even zien. Als ik kiezen mocht.
Ja, als ik kiezen mocht, dat is een bundel met verhalen. Die ben 2 weken geleden op mijn jarig, 22 februari, ben die uitgekomen. En als ik kiezen mocht, dat gaat eigenlijk over mijn vader en moeder. Ik heb zo'n prachtige jeugd gehad met een geweldige vader en moeder. Dus als ik kiezen mocht, zou ik geen andere olden kiezen dan deze olden. Dat is het troffen. Ja, dat heb ik hartstikke getroffen. En een gedeelte van deze verhalen gaan ook over mijn vader en moeder. Bijvoorbeeld, ik heb mijn moeder reanimeerd. Daarna heeft ze nog 25 jaar leefd. Er is een verhaal dat gaat over de laatste jurk van mijn moeder. De zuster die vreugde toen mijn moeder is denkt daarvan, wat voor jurk moet ze aan? Nou, toen moest ik dat uitzoeken. Dus dat ben een heel indringende verhaal. Bijzonder, ja. En dat mijn vader naar het verpleeghuis ging. Maar er staan ook reisverhalen in. Naar Theresienstadt bij Praag, een deurgangskamp, naar Auschwitz. Geen lichte kost. Ik ging geen lichte kost. Ook naar Noord-Ierland ben we geweest. Tijdens de marsen en toen het zogenaamd... Op zijn heftigst weer. Op zijn heftigst was. En ook een beetje een Roald Dahl-achtige verhalen. Dus een beetje van die lugubere verhalen. Waar helst het wij? Nou ja, uit het leven dus. Bij de familie, bij de ouders, bij de reizen. Ja, het ben een prachtig ding die ik dan beleef. En het is ook heel mooi. Ze vragen je wel eens, wanneer komt de inspiratie? Nou, dat komt heel vaak aan je wat dommere dingen doen. Dus als ik sta te strikken of zo. Of als ik de badkamers kom. Ja, dat even een soort de roemte er is, de marge er is. Dan komen de gedichten en de verhalen. Ja, precies. En ja, ik werk al 5 jaar samen met Lammy. Ik ken haar nog al langer. En we hebben hetzelfde gevoelsleven wat. En Lammy is ook een stellingwerver. En die praat ook wel Fries. Ik ben eigenlijk 3-talig opgevoed. Ik had een stellingwerver vader, die had altijd stellingwervers praat. Een Friese mem, die had altijd Fries praten. Dus ik krijg zo goed Fries als stellingwervers. Dan kom je op een lagere school en dan komt het Nederlands erbij, hè? Ja. Mooi dat het in Stellingwervers praat. We praten straks naar van Lammy haar optreden nog even weer hoe dat boek. De verzameling dus, verhaal. Wat ik in Lammy Bruins. Want dat is ik de aanleiding om haar hele ensemble hier uit te nodigen. Die mij wel even voorstellen. Ja, nou dat is... Daar zit Doeke Dokter, die komt uit Wolvenga. En Arthur Siro uit Zwolle. En Henk de Jong uit Ljouwert. En Lammy Bruins. En ik ga die graag de gast. Vaak in verschillende vormen. Dan weer solo, dan bij orenmeesken. Je hoort in verband met het boek van Harmen. Die teksten, hoe haast die verwerken in die muziek? Dat is heel grappig. Ik krijg die tekst van Harmen. Ik sjog het. En ik ga achter de piano zitten. En er komt wat op. En ik neem alles op. En achteraf dan denk ik van, die allereerste, dat is toch de beste. Dat is de beste. Ja. Eerste noem ik Gert Oer, Zinheid? Nou, als ik kiezen mocht over de zin Olden. Het is echt een speciaal nummer voor Harmen. De tekst is helemaal daarop maken. De studio is voor Jim, van Harmen en Lammy Bruins ensemble. Live in Noorderwin. Als ik kiezen mocht, dan koos ik deze oom. Deze afkomst, dit geboorteplak. Als ik wensen mocht, dan koos ik weer de woorden. Van deze levens onder hetzelfde dak. De kuier, de karkebos. De wagenhui op het land. De drokker als ik verder moest. De aai, de uppenhand. Was ik weer dat kind, dan wil ik deze meisje. Zonder twijfel schuif ik bij haar aan. Was ik weer zo jong, dan voelde ik haar vertrouwen. Op de lange weg van kind naar man. De hulpen naar een eigen steen. De waarschuwing, de rood. De rusten en het luster oor. Het dauw ging als het niet gaat. Het leven met zijn kronkels heur.
Met pap en mem kwam ik ter deur. En als ik kiezen mocht, dan koos ik deze oom. Deze afkomst, deze heugenis. Ach, ik mimer vaak nou Hector overschreeuw. Het verhaal dat mij zo dierbaar is. Het verhaal dat mij zo dierbaar is. Het verhaal dat mij zo dierbaar is. Dankjewel. En we gaan verder in het Fries. Met een noemer over een spin. En die spin, die had de naam Knilles. Nou, je hem zal jaren. Knilles wie een hele dikke spin. Een poot of zes, een dubbel onder kin. Een zwarte en een muisterlijke lee. Maar dus Knilles die geen enkel meeske kweet. De kroept er, de sloept er, de zweeft er voorbij. Hij laagt het, hij bliert het, hij loert weer naar mij. De rinter, de klimter, de komt er weer aan. Hij gniest het, hij staat het, een ijselijk vertoon. Knilles wie een hele knappe spin. Ik zei tegen je, en dus wie net min. Hij heeft zijn eigen website, slim intel. www.knilles.nl. De kroept er, de sloept er, de zweeft er voorbij. Hij laagt het, hij bliert het, hij loert weer naar mij. De rinter, de klinter, de komt er weer aan. Hij gniest het, hij staat het, een ijselijk vertoon. Geniest het, hij stalkt het, een ijselijk vertoon. Knilles die gewoon zijn eigen kom. Maar hij waart net overal gastvrij ontvangen. Hij schrillig voor zijn imposante leed. Met een bakkersvrouw hem op een tiesje die. Hij zaait, nou, je wordt meer gewoon.
trilt nog even naar. Het oornummer, dat is weer in het stellingwers. Het vuur in ons. Er gebeurt natuurlijk van alles. Iedereen heeft wat, een spirit. Het vuur, het zei het gewoon. Misschien dat Harme er straks nog meer van vertellen kan. De vliegen in de deur, de lijn en de straten. Ze leem zorgeloos en speulen met de wind. Er steren al de mensen achter 1000 rijm. En die kikken soms verlangend naar zo'n kind. De brandt een vuur in ons. De bron van heel ons leven. Soms vlamt het hoger op. Dan smeult het ook weer heen. Het geeft ons doel en kracht en kleur. En het vonkt tot het laatste uren deur. De leefmeesten hier in huizen als kasteel. De huizen zwarven in een deuze. Of een krot, als die kasteel nou eens open gaat voor zwarvers. Ligt het leem hier op aarde niet zo rot. Daar brandt een vuur in ons. De bron van heel ons leven. Soms vlamt het hoger op. Dan smeult het ook weer in. Het geeft ons doel en kracht en kleur. En het vonkt tot het laatste uren deur. Het leem lapt voor iedereen weer wat anders. Je plak, je achtergrond, het maakt verschil. En ieders vlammig is al dus niet liekes braan. Maar het stuurt ons eigen kracht en eigen wil. Een vuur in ons, de bron van heel ons leven. Soms vlamt het hoger op, dan smeult het ook weer heen. Het geeft ons doel en kracht en kleur. En het vonkt tot het laatste uren deur. En het vonkt tot het laatste uren deur. En het vonkt tot het laatste uren deur. Geweldig. En dat we weten dat Glamme hier toch maar redelijk verkoren noors omrint. Ja. Wie fantastisch. Ja, dank u wel. Dank u wel, heren en één dame. Tot de volgende keer. Die was al wat een ek. Ze is altijd welkom, Lammy Bruins. Maar nou, toch nog even de aandacht. Ik neem de camera meestal in mij, want we krijgen nog een heel koor, jongens. Dus geen onder kant, zoek ze. Ik praat nog even met Harmen Houtman, want dat is toch de man die in ieder geval de inspiratiewest is voor deze noemers en de teksten. Passie, daar gaat het dus om. Passie voor het leven. Ja, het laatste nummer is dat het vuur in mij. En je moet natuurlijk vuur in je hebben. Dat het Lammy vuur. En ik heb het ook in vuur. Om schrijven te kunnen en zo. Vuur is ook inspiratie, maar het is ook enthousiasme voor dingen. En dan, waar het rustig is, heb ik wel eens geschreven, daar komt niks uit de pennen. Maar waar het roest, daar komt wat uit de pennen. Vertel eens, meneer Suver, dat is wel meer dan 400 lieren schreeuwen. Ja, ik heb nou een repertoire opgebouwd met Lammy. We willen ongeveer een 40 liedjes hebben we gebouwd. We willen ook graag met Sam optreden. Ik als schrijver en zij als muzikant. Maar ik heb 2 vaste groepen. De Naïersrevue van de Jouweren en de Flying Stars in Olderhoppij. Dus de eerste is vast in het Fries en de tweede is in het Stallingwerk, hoor? Ja.
Precies. Nee, ik heb wel 400 liedteksten die ook allemaal uitgevoerd ben. En dan moet je ook nog muziekmakers. Maar ik heb ook diverse muziekmakers, ook wel een stuk of 5 waar ik met werk. En dat is natuurlijk hartstikke mooi. Als je een tekst leveren en hoe komt het eruit? Als ik bijvoorbeeld Lammy een tekst leveren, dan belt ze me een week later op en dan zegt ze, ik heb al 3 uitvoeringen. Wil je hem luisteren? Het mooiste? Ja, als ik kiezen mag, hè? Prachtig, man. Goed, ja, we kunnen hoe een praat. Komt vooral eens waarom. Dit boekje, hoe is dit te verkrijgen? Dit is in de boekhandel, maar hier in Leeuwarden is het ook bij de AFOK en het is bij Van der Velde. Ja. En het is bij Overdiep in Heerenveen en het is ook bij de boekwinkels in Wolvenga natuurlijk, in de Stellenwaarden. Kom vooral eens waarom. Als ik kiezen mocht, verhaal van Harmen Houtman. In dit geval Joert, muzikaal vertolkt door Lammy Bruins. Dank en nog eens dank. Ja, graag gedaan. Hartstikke mooi. Dag Cor! Steen ik nou verkeerd of net? Ja, nou, kom maar. Nou, had je nou die kant wat opdraaien, dames en heren? Waar is Jan? Jan Rijtsma, kom er even bij, want Jan is de schuldige van dit verhaal. Jan is snel aan buurt te gast als fotograaf en dan hebben we een hartstikke mooie meekie gezellig en die mailde me een tientje. En je mag een feestje. Ja, zeker. Jubileum. 24 februari, jongsleden, besteedt koor het zien hier. Zie je hier? Ja. Vanaf het begin erbij? 2 jaar later. Oké. Ja. Met een rookie. Eerst even een oud-taarste van, is het wat voor mij? Ja. Maar ja, eigenlijk al wel van het begin een beetje. Dus ja, hartstikke mooi. Van de week in muziekbedrijf, toen hij me al heeft verteld dat je hem al hier in blauw zoen. Nou, ik zag, ik wat grijs tinten. Is het al je wel blauw? Ja, blauw. Ze hebben wel een dresscode. Ja, blauw. Oh, dat is het hier, hè? Ja, en grijsachtig blauw. Dus dat has een hoop tinten, inderdaad. Coördinatie, waar komen de meeste mensen bij? Jestermaar, Jestrum, het Wietveen, dat is ik Jestermaar, Scholenbarg. Ja, eigenlijk overal wel. En nu is de dirigent, die komt uit Van Kammen-geboorten. Nou, je vastzitter die helaas ziek is, Ada, die, nou dat is een auto nou, hè? Ja. Podium 26 onder andere. Had je als West, denk ik. Betterskip bij deze. We praten straks even verder. Wat wil je meeste noemen? Tears in Heaven. Oh, mooi. Ja, nog eerst eens, ook zeggen. In dit geval is de dirigent, zit daar achter de vleugel. Dus daar denk ik even heen. Stel je jezelf even voor. Ik ben Frank van Dijk. En ik het hele koor even. Nee, kijk hier. Dit is coördinatie. Mooi, dank u wel. Live in Ordewiet! If I saw you in
Ik wil je wel blij van. Jim, ik hoop ik of net. Zeker. Klonk mooi zo. Mooi, dank u wel. Heb je een mooie mikjes, hè? Het was een prachtmiddag. Oh, dat is zo. Ik wil je hem nog 2 keer weer omhellen, eigenlijk. Mooi. Ja? Fijn. Hartstikke super. Coördinatie. Ze komen straks weer om met nog een heel soort oren muzikanten. Maar we beginnen eerst het Nijs. Morgen op omroepfriesland.nl en de Omroep-app. Het OMF Muziekconcours in de Lawei in Drachten. 16 orkesten doorgemaai. Uit Friesland, maar ook uit de rest van Nederland. Manier van 9 uur oud. Het OMF Muziekconcours. Morgen te jaren en te zien op omroepfriesland.nl. Hielke, kom van die bank af. Het gas is heeg. Tom was menen. Ik kom krek dus. Daar heb ik je het jen ochtend. Ustra gasveld, maar geen drukte. Kom naar Grijdanus in Weensum. Hier hel je jou een Husqvarna meerrobot. Ek het Fruileveld in Wommels wordt meend met een meerrobot van Grijdanus. Grijdanuswinsum.nl. Het is gemakkelijk, gevarieerd, gezond en ook nog eens lekker. De maaltijden van Appetito. En daar hoeft u niet voor in de keuken te staan. Dat hebben wij al voor u gedaan. Probeer het eens. Appetito. Kijk op appetito.nl. Snijn in Bureau de Vries. Ik had het idee dat wij gewoon beduvelen werden. Wat is nou proberen wijs te maken, ligt het vanzelf nergens op. Nee, als ze dezelfde zaken maar volgen. Geloofwaardigheid. Want die leveren ze al in dat ze op plus zitten. Waarom verliezen zo'n soort wargers het vertrouwen in politiek en oerhiet? Ik snap niks van de politiek. Volgens mij leven die in een totaal andere wereld. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Ook bij een dieet of specifieke voedingsgewoonte, kies voor de maaltijdservice van Appetito. Op zoek naar de nieuwste beautytrends? Nu bij EasyParis-XL 25% korting op bijna alles. In de winkel of op easyparisxl.nl. De beste parfumerie van Nederland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Gert Kluk met het NOS Journaal. Jos B. blijft vastzitten. Hij wordt verdacht van het doden, misbruiken en ontvoeren van Nicky Verstappen in 1998. Hij weerspreekt dat hij daar iets mee te maken heeft. Zijn DNA is gevonden op kleren en het lichaam van Nicky. De jongen van 11 verdween uit een jeugdkamp op de Brunsumerheide en werd een dag later doodgevonden. Het Openbaar Ministerie wil dat de rechters zelf gaan kijken op de plek waar Nicky lag. Volgens het OM is het belangrijk om te zien en ervaren hoe ver de tent en de vindplaats van het lichaam uit elkaar liggen. Het OM eist 3 jaar celstraf tegen Heineken-ontvoerder Frans Meijer voor het beramen van een overval op een geldtransport. Zijn zoon die meehielp moet van het OM 1,5 jaar de cel in. Meijer werd in oktober in Amsterdam neergeschoten door een motoragent toen hij met zijn zoon een overval wilde plegen. Ze hadden een vluchtauto en vluchtmotor klaarstaan en droegen naast kogelwerende vesten ook plaksnorren. De officier van justitie zegt dat het tafereel oogde als een slechte B-film. Minister Slop dreigt het Islamitische Haga Lyceum in Amsterdam met sluiting. Gisteren meldde de Nationaal Coördinator Terrorismebestrijding en Veiligheid dat leerlingen van de school worden beïnvloed door leraren die contact hebben met terroristen. De komende tijd zal de onderwijsinspectie geregeld langskomen. Als de school niet meewerkt aan onderzoek naar banden met jihadisten, gaat de geldkraan dicht en zal de school sluiten. De politie heeft in 16 Europese landen meer dan 13 miljoen illegale medicijnen in beslag genomen. Dat gebeurde tijdens een actie die meerdere maanden in beslag nam. Er werden ruim 400 mensen opgepakt. Nederland deed niet mee aan de actie. Het weer, het wordt zo goed als droog vanmiddag. Het wordt ongeveer 8 tot 10 graden. Vanavond gaat het weer regenen. Morgen eerst in het oosten regen. De rest van de dag meestal droog met wat zon. En het wordt dan zo'n 11 graden. Dit was het NOS Journaal. Asus, 12 uur van Noorderwiel Live. Want er horen mij optredens van Trijken niks, maar we doen nog volle meer. Wat? Dat juist Asus. Graag en dadelijks. Vanavond de Unis Flyers versus Zoetermeer Panthers. De wedstrijd begint om 8:30 in de Tialf Arena. Toegangskaarten bestel je via unisflyers.nl. Natuurhuisje.nl. Je krijgt nu 10% IKEA Family korting op alle boxsprings, matrassen en dekmatrassen. Het moment om je slaapkamer aan te pakken. Stap 1. Reset je bed. Goed slapen. Daar krijg je energie van. De actie loopt nog tot en met 18 maart. Kom naar de winkel of bestel op ikea.nl. De Veluwe, ergens volgend jaar.
Als het aan Rutte 3 ligt, vliegen de vakantieboeings binnenkort veel te laag en met veel te veel lawaai op Lelystad Airport. Een aanslag op de Veluwe en Noord- en Oost-Nederland. Stop de lawaaiplannen van de 4 regeringspartijen. Stem stil op 20 maart. Ga naar stemstil.nl. Hielke, kom van die bank af. Het gas is heeg. Tom was menen. Ik kom krek dus. Daar heb ik jou het jen of door. Ustra gasveld, maar geen drukte. Kom naar Greidanus in Weensum. Hier hel je jou een Husqvarna meerrobot. Ek het Fruileveld in Wommels wordt meend met een meerrobot van Greidanus. Greidanuswinsum.nl. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. Goeie en welkom bij het Uur van Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar viewers wil ik mijn boeken in de waar binnen. Want wie eens hebben bekijkt, Herman Houtman een heel leven in de studio in verband met een prachtig mooi project en een verzameling verhaal. Met 2 dichters hier achter de bar te zitten. Harry de Jong, wie hem al even. Hij zal straks ook wat voordragen uit zijn nieuwe bundel. En het debuut dus van Bramses, sorry. Veel geluk en een beetje mazzel. Excuus. Even, waar had hij een mooie tekening maken? Die ga ik zelf maken. Wauw. Alle illustraties in het boek ga ik zelf maken. Ja. Is dat beide lieke belangrijk voor die? Het tekenen en het dichten? Of zit er nog een onderscheid in? Ja, ik vind het dichtje, dat jouwt een heel oorgevoel dan het beeldende werk. Maar, dat is beide graag? Ja, ik doe het beide graag om het vast te lezen en ja, dat jouwt me voldoening. Hoe lang dicht is het al? Nou, ik denk nou een jaar. Serieus een jaar. Ja. Engels, Nederlands, Fries? Nederlands, ja. Dat lijkt je het beste? Ja, dat is mijn taal. Maar, nou, je mag Nederlands praten hier hoor. Nou, ik wil Fries, maar... Harry kunt wat moeilijk verstaan. Ja, gewoon. Hey Harry? Uiteindelijk verziet Harry alles. Alle taal. Als maar lang en achteraan lulst. En genoeg bier erin. Hey, je ben je natuurlijk om je dichtbundels even te presenteren. En ja, dan gaat het toch om een mooi gedicht. Hartstikke mooi gedicht voor u. Ja, zeker. Was die in vaddragen? Jawel. Bij deze de studio's voor daar. Oké. Mag ik de microfoon vast horen? Oké. Oké. Dit gedicht heet... hoe heet hij ook alweer? Even zien, ja. Nou, ik doe hem gewoon. Met gemak denk ik aan vroeger. Toen ze nog smack aten en ernaar roken. Iedereen rookte. Ik ook, hè. Veel ook. Geur van gemakzucht. Gemak, gezucht. Meer willen, altijd meer. Altijd kiezen of je wordt gekozen. Doorgaans ruiken we rozen als we lekker zijn. Langdurig content. Meer willen. Verwend, verwaand, wanen. Dus daar zijn die pilletjes voor, nozem. Vind het dan gauw goed. Gauw tevreden. Beter dan een poos geleden. In lijvende leven mijn eigen zijn gebleven. Laat iedereen zijn gang gaan. Doorgaans, doorgaan en geven gas erop. Bezig blijven. Tevreden met weinig, want met minder heb ik tenminste geen overvloed. Niks over, maar alles is goed. Ineengedoken onder de douche in een hoek vastgeklampt aan mijn voet. En water, stromend water, als vloed blijft het komen. En gaan door het putje stromende delen die mijn ik wil vergeten. De dingen die mij niks generen, nog wel van mij. Want weet niet hoe lang ik ben. Nou, nog wel, denk ik. En dan hebt alles weer weg. Ook het water en tijd. Alles staat stil, lieverd, kom erbij. Veilig, een haven, geen water meer, niks over. Koude vloedgolven, eigenlijk wind, waait over ons, stormen. Maar hier zijn we niet echt op gekleed, hè, schat? En een dikke winterjas zie je ook niet vaak in de badkamer. Rondje of 2 om het huis heen rennen om droog te worden. Of heel veel draaien en zuchten, maar dan zweten en lekken we zo op de tegeltjes en in haar voegen. Als we nou eens heel voorzichtig alles laten wegebben en slippen en vergeten dat het vasthouden en loslaten erbij hoort. De lenige eeuwigheid gewoon haar werk laten doen. Wij zijn toch enkel een druppel in het halfvolle glas.
De druppel ook van glas, fragiel in zijn vorm. Maar als we breken, weerspiegelt onze mislukking daar en daar staan we dan. Generend te wachten, op goedkeuring, bevestiging als je wilt. Geduldig wachten. Wacht al erg lang, doe er liever niet meer zo aan. En ook niet aan te hard rennen en jezelf voorbij lopen tot het profiel in je eelt zit. Baba, denk je als je dat ziet en ik het er met een scherp lepeltje afschraap, spoelen we dat ook weer door het putje nu we er toch zijn. Straks lekker de kachel aan en een winterjas. Yo. Wat zei je? Overvloed weer het. Bramses, straks meer. En straks ik Harry de Jong. Straks ik Boas, die komt je krijgt in binnen. Die had nog een leuk optreden te gaan. Maar we gaan eerst naar de band Traaien Kinniks. Maar als je traaien binnen, klopjes erbij, lekker rocken, beuken. En zo dan de studio ook in beriep ik, hè? Ja, klopt. Wanneer doen de single? Straks of nou? We spelen nou eens een single. Ja, hoe heet die? Hoor Volgens mij die hoort. Ja, hè? Jazeker. Ja. En dat gaat door de boorman? Nee, dat gaat net door de boorman. Dat gaat dus al maar het gaat door een heel mooi frammers. Hoe bleek je? Jazeker. Nou, je single. Hoe is hij te verkrijgen? Let je hem dan ook persen of meer digitaal? Nou, meer digitaal, maar de opties zijn ongekend natuurlijk. Ja, alle kanten naar maar uit. Ik wil hem jaren. De nieuwe single van Traaien Kinniks! Zie weet maar iedereen aan. Ja, maak het iedereen blied. Had ze dorst in de maat. Weet ik de tijd. Had ze laat het schiet te zinnen. Nee, ze toch net alsof. Want ze is verdomd sexy. En daarna is ze voor slijn idioot. Oh, voor slijn idioot. Ze is voor slijn idioot, man. En ze is verdomd sexy. En daarna is ze voor slijn idioot. En ze is een lekker wiel. En soms is dat goed. Maar een blik komt haar moeder. Die heel wat oors vermoedt. Ja, ze is een obsessie. Spook het erop in kou. Want ze is verdomd sexy. En daarna is ze voor slijn idioot. Oh, voor slijn idioot. Ze is voor slijn idioot, man. En ze is verdomd sexy. En daarna is ze voor slijn idioot. Zet ik in een flow. Zit ik gewoon mij diep bij. Oh, wat viel ik niet gewoon. Laaien wie maar op bed. Ja, ze is niet op je. Wat zie je niet om. Want ze is verdomd sexy. En daarna is ze voor slijn idioot. Oh, voor slijn idioot. Ze is voor slijn idioot, man. En ze is verdomd sexy. En daarna is ze voor slijn idioot. Oh, voor slijn idioot. Ze is voor slijn idioot, man. En ze is verdomd sexy. En daarna is ze voor slijn idioot. En daarna is ze voor slijn idioot. En daarna is ze voor slijn idioot. We zullen aan tekst en uitles vragen. Traaien niks. En de nieuwe single op alle mogelijke manieren, ze had al even verteld, wel te verkrijgen. En we gaan naar de bar. En we jij natuurlijk correct al even Bramses, de dichter, mijn nieuwe bundel. Maar Harry de Jong had ik een nieuwe bundel uit. Maar dan kom ik uit bij Ivo Poelsma. Oh, is dat zo? Oh. Vertel. Nou, ik ken Harry natuurlijk goed, dus ik wist dat Harry er weer. Dus ik ging hier even heen om even bij te praten met Harry. En als ik dat bundeltje van leed, denk ik, hij heeft een nieuwe bundel uit. Dat is deze.
Alsof doodgaan doodgewoon is. Of doodgaan doodgewoon is. Dat je voor een pad uit de deur, maar net alleen nog. Je doet het verstrikken van de tijd. Je doet mensen, je doet situaties. En ik wist dat Harry, naast dat hij popjournalist is, ik stiekem in zijn vrije tijd dichter is. Dat zit volle dichter bij zijn hart. Dat mooi wij verder net weten, maar ik weet dat dat zo is. En ik denk, oh, even zien, maar dat is echt een fantastisch bundeltje. Maar ik begreep nog dat Harry die vrede had om Ian voor te dragen. Ik heb er niet een uitpikt. Nou, Thomas. Die ik heel mooi vond. En ik wil even wat OC zeker. Harry was zelf eerst even wat zei. Ja, nee, ik wil graag dat Ivo even wat zei. Oh. Ja, oké. Ja. De gedichtjes van Harry, vaak hele kwarte gedichtjes. Even een kwart een beeld of een situatieschets wordt of in dat wat. En dan komt hij maar een kwinkslag. En dat doet hij heel mooi. Maar dit gedicht is krek even iets langer. En het bestaat uit 2 coupletten, zeg maar steeds. En het is beide in een noodtijd. En het begint, beide coupletten beginnen op dezelfde manier. Vanavond in de tuin. Doe maar. Vanavond in de tuin zag ik mijn vader aankomen. Het schuren van zijn Manchesterbroek. De geur van olie en autobanden. Het zwart tussen de vingers. Ik wilde ook automonteur worden. Toen tilde hij me op en ik voelde zijn stoppelige wang. Vader is sterk, dacht ik trots. Vanavond in de tuin zag ik vader aankomen. Gebogen, met schone handen. Hij legde mijn arm om zijn schouders en liep. Ik legde mijn arm om zijn schouders en liep met hem door de tuin. Hij keek naar mijn stoppelige wangen en zei: je mag je wel eens scheren, zoon. Ja, applaus daarvoor. Dankjewel. Straks meer. Harry de Jong, Ivo Poelsma. Daar komen we dan wel goed te spreken in ieder geval. Ik ga eerst even naar Alex Kilstra, een beetje friend of the show. Alex komt er even bij. En Alex mailt me dan zo nog mijn leuke tips. En ik ga wel wat leuks. De Billy Joel Experience. Ja, we zijn al een keer te gast bij die West, maar Alexander. Maar nou mailde ik die inderdaad van. Meneer Broussard. Ja, ik ben vriend. Ik heb vriend van de show inmiddels. Hè. Nee, maar we hebben drie belangrijke of leuke dingen dit jaar erom zitten te komen. Vertelt hij dat of vertelst u dat? Ja, het is ondij. Nou, hij kent het heel mooi, hè? Kijk naar hem. Nou, leuk, dat is de beste, jongen. Dag, meneer Broussard. Hij zei meneer tegen mij. Ja, hij zei meneer. Mooi blouseje aangedaan, zag ik. Ja, nou, ik heb mijn best gedaan, ja. Mooie sikjes hebben wij. Ja. We kunnen zo broers zijn, kale kop. Hoe is het? Ja, heel goed. Ja. Ik zie ze nu en dan, zijn jullie live aan het streamen momenteel op Facebook? Ja, één keer in de maand, namelijk de tweede woensdag van elke maand, organiseren we dus een livestream. Dat is zeg maar ongeveer een half uur, 3 kwartier met de band in een studio live, met gasten erbij. En de bedoeling is dan dat we aan de ene kant een paar van de echt grote hits spelen om mensen een beetje te kietelen, zeg maar. Van, hij komt naar de optredens kijken. En de andere kant is ook de bedoeling om wat onbekendere liedjes van Billy Joel ook naar het publiek te brengen. Om te zeggen van, nou, dit maakt hij ook en dit is ook de moeite waard om te horen. En dat kun je dan vanaf je bank lekker kijken. Dus elke tweede woensdag van de maand vanuit Studio To Be in Friesland. Heb je het leuk nieuws? Ik heb leuk nieuws. Ik heb veel leuks nieuws. Vertel. Er zijn, we zijn bezig met het organiseren van een Pianoman Challenge. Daarmee, je kent de Pianoman wel, hè? Ja. Klassieker. Dat ding, ja. Dat begint met een mondharmonica. En we hebben bedacht, dat zou nou leuk zijn als we nou zoveel mogelijk mondharmonica-spelers tegelijk dat laten spelen. Nou, we zitten nu al iets op 130, geloof ik. Wauw. Ja. En het loopt nog, want we gaan dat pas 12 juni doen. Ja. Het kan nog. Iedereen kan zich aanmelden. Waar gaat het plaatsvinden? Het gaat plaatsvinden in het Zuiderparktheater in Den Haag. Wow. Ja, er is al heel veel media bij geweest enzovoort. Dus iedereen kan zich aanmelden bij de pianomanchallenge.nl. En je hoeft niet eens te kunnen spelen. Je hoeft alleen een harmonica te hebben die in C staat. En wij geven namelijk daarvoor, laten we ook workshops geven. Okay. Dus we hopen dan echt dat er inderdaad... Nou ja, ik vind 130 ook al heel veel, hoor. Je maakt er een mooie themadag van dus. Ja, precies. En dat is een beetje in de aanloop van het dubbelconcert wat we 10 dagen later ook in dat Zuiderparktheater geven. Samen met Tim Akkerman. Die doet het hele repertoire van Bruce Springsteen. En daar doen we dan een soort duo-concert mee. Dus dan doen we een stukje ik met mijn band, en dan een stukje hij met zijn band, en dan weer ik, en dan een stukje samen. En zo. Sounds good. Hele toffe avond gaat dat worden. Met inderdaad liedjes van Bruce Springsteen en van Billy Joel. Door elkaar een beetje. Wauw. Ja. Nog meer?
Ja, dat is Hey, ik wil dat je gaat spelen. Welke ga je doen? Ik ga voor jullie Leningrad spelen, dacht ik. En daarna? En daarna New York State of Mind, want dat is ook de titel van dat dubbelconcert wat we gaan geven. Zet in de agenda. Het is een paar kilometer rijden, maar absoluut de mooie wurg. Zeker ook in combinatie dus met de man van Direct, kinder van meneer Akkerman. Live in Noorderwien, de Billy Joel Experience. Meneer Brouzard. Victor was born in the spring of 44 and never saw his father anymore. A child of sacrifice, a child of war, another son who never had a father after Leningrad. Went off to school, to serve the state, to follow the rules, and drank his vodka straight. The only way for him was drown the hate. Russian life was very sad, and such was life in Leningrad. Time. Stop them at the 38th parallel. Blast those yellow reds to hell. Cold War kids were hard to kill. Under their discs in an air raid drill. Haven't they heard we won the war? What do they keep on fighting for? Victor was sent to some Red Army town, served out his time, became a circus clown. The greatest happiness he'd ever find was making Russian children glad, and children lived in Leningrad. Children lived in Levittown, Soviets turned their ships around, tore those Cuban missiles down, and in that bright October sun, we knew our childhood days were gone, and I watched my friends go off to war. What do they keep on fighting for? And so my child and I went to this place to meet him eye to eye and face to face. He made my daughter laugh, then we embraced. We never knew what friends we had until we came to Leningrad.
take a holiday from the neighborhood. Have a flight to Miami Beach or the Hollywood. I'm taking a Greyhound on a Hudson River line. I'm in a New York state of mind. Seen all the movie stars in their fancy cars and their limousines. Been high in the Rockies under the evergreen. I know what I'm needing, and I don't want to waste more time. I'm in a New York state of mind. It was so easy living day by day, out of touch of the rhythm and blues. But now I need a little give and take. The New York Times, the Daily News. Comes down to reality, it is fine with me, 'cause I've let it slide. Don't care if it's Chinatown or on Riverside. I don't have any reasons, I've left them all behind. I'm in a New York state of mind. On a Hudson River line. Cause I'm in a New York state of mind. Wat is hij goed, hè? Oh, wat is hij goed. Echt, ik geniet ervan. Echt dankjewel. Hey, nog even een keer de data. Wanneer ga je daar spelen? Dat combinatieconcert? Het combinatieconcert is op 22 juni. Ja. En voor de liefhebbers, we spelen morgenavond in IJmuiden. En nog even die challenge? Die challenge is op 12 juni. Kom vooral weer een keer. Ja, dankjewel. De Billy Joel Experience, ladies and gentlemen. Dankjewel. Ik ga nog een keer naar het Traaien keer niks. Je hebt geen boetloning. Ja, klopt. Waar zijn spelen? 6 april spelen we in Duitsland. Wat zijn dit waar? Daar gaan ze in voor Biergartenfest. En dan komen wij even opleukje met een stukje muziek. Ja. En doen dan, wat doen we dan? Fries, Duits? Fries, verzeild, stuk. Ja, de Oostfriesen, die moet het ook wel verstaan. Daarom. Dan passen hun maar een beetje aan. Jongens, single-uits op de site, op alle mogelijke manieren wel te verkrijgen. Ja. Wat wil je hem laatste noemen nou? Dregen Ridders. Oké, Traaien keer niks. Dat ik op die boter sta, de hakken goed zijn en een wolk raap. Verkeerd al bij de eerste bocht, ik ga dan al gauw genoeg. Dan denk ik met mezelf, het is Westsafier. Pracht mooi waar voor het Westsafier. Riep midden op het dik en het zit net op. Bos vol leeuwen wordt nog groot. Dringen rieders, onderkant. Dat roep ik dan constant. Maar het kind en heus. Der meest is toen toch verscheurd. Rino droog, rammelbak. Als het stuur zit door de kant. De auto is mooi boost.
En het lief onder de laag, met je plak. Ben ik eindelijk stop een grote dik. Best een griezel doe in een steekkantiek. Sinds ik zie het vakken wat de rek weer zit. Ik ga nog roemte op die beudie zit. Elke kilometer is het best zo hier. Net vooruit de bron in de griezen hier. Wat doe je hier? Je op mij de bus. Erger in bier en rond de dus. Tegen rieders, aan de kant. Dat rook ik dan constant. Maar vinden je net hun. Der meeste is toen nog verscheurd. Ringo droog, rammelbak. Achter het zuur en korendak. De auto is mooi oud. En het lief onder de laag. Met je plak. Werk voor Engelberaak. Steer dan in een file van weet hoe lang. Hoor ik die zelfs net in bedwang. Dezelfde rare koppen van Snijteman. Die had bij mij dan wordt bedoeld. Ik druk ze dan vol van de diek. En rond dan vol van dramatiek. Drie rieders aan de kant. Dat roep ik dan constant. Maar vierde verkeerd net hun. Der meeste is toen toch verscheurd. Rio droog, rammelbak. Achter het stuur zit door de kak. De auto is moordboek. En het bier onder de laag. Met zijn plak. Wauw, Treike niks, dankjewel man. Tot de volgende keer. Succes in Duitsland. Single is uit dus. En wij, Unite Nice. Graag gedaan. Hallo, waterwoners, stormtrotseerders, visfanaten, doorspoelers, oeververtoevers en slootjespiekers. We mogen weer stemmen. Woensdag 20 maart zijn de waterschapsverkiezingen. Hoe we in Friesland omgaan met water, daar hebben we allemaal invloed op. Die stem, dochterta. Sjog op wetterskipverkiezingen.nl. Hey, zet hem op hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op hè. Bij Specsavers Audiciënt krijgt u nu tijdelijk 2 hoortoestellen zonder bijbetaling. Ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Plus altijd een gratis en vrijblijvende proefperiode. Dus waarom zou u nog langer wachten? Kijk voor de voorwaarden op specsavers.nl/horen. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, zet hem op hè. Jij shopt het dit weekend bij Quantum. Jouw laminaat en jouw PVC-stroken. Met voordeel op veel soorten tot wel 20%. Quantum, daar woon je beter van. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. 26 mei Noorderwil Live. Onderhoren mij het koorwerk, coördinatie en klaske verder daar. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. De
boatersgodwinkels van Intertoys in de Noorderbuurt in Drachten en die in Wolvengeer sluiten definitief de dwarm. De andere 4 filialen van Intertoys in Friesland maatjes dat het nou likt een terugstart. Hoe het komt met de 8 boatersgodwinkels in Friesland die van franchises binnen, dat is nog net bekend. Filiaalmanagers uit heel Nederland van Intertoys werden van de middag praat over de gevolgen van de oername door het Portugese Green Swan. Intertoys werd 2 weken failliet verklaren. Investeerde Green Swan wil zo'n 220 winkels iepen houden, er gaan een dikke 90 dicht. Actiegroepen en ook gewoon politieke partijen uit het hele noorden hebben van de morgen demonstreerd bij het haatkantoor van de Nederlandse aardoliemaatschappij de NAM in Assen. Ze verzetten hard in de plannen van gaswinbedrijf Vermilion en de NAM om nog meer in te zetten op gaswinning. Het gaat om bijgelijks om plannen op plakken als Rottum, Nijbeets en De Pijn. Monique Plantinga van Stichting Tjingas vertelt waarom zij van de morgen in Assen weer. Omdat gaswinning schade veroorzaakt aan de bodem, aan water, veel zorg ook oplevert bij de mensen, ook bijdraagt aan klimaatschade. Vinden wij het belangrijk dat dit soort initiatieven door de NAM en Vermilion nu eindelijk eens ophouden. Heeg wil het eerste gasvrije dorp van Friesland worden. Daar is in het dorp een intentieverklaring over ondertekenen. In 2050 moeten alle huizen en gebouwen van het gas aanwijzen. Er komt een onderzoek naar het verwarmen van het dorp met hulp van wetter uit de Hegemer. Maar in het onderzoek wordt zien dat een nieuwe manier van meer skippelijk verwarmen wil uitkien. En er wordt ook zien dat alle Hegemers de wol om mij willen. In Friesland doggen 24 boeren mee aan een proef die leidde met een sterke verbetering van de kwaliteit van de groen en opslag van CO2. Het is wel een lange termijn project, want het wordt het 4 van zo'n hier voordat de resultaten echt zichtbaar worden. Weet deputaire Johannes Kramer. Misschien kunnen we versnelling realiseren, maar ja, het maakt ik mooi verdragen, we moeten de dingen wel goed doen. Maar het doel is helder, zorg ervoor dat boeren vertrouwen kennen om het oplossen van het CO2-probleem. Het waren nog. Het is meest droog, de zinnen kunnen erbij komen. Er zit een stevige westenwind en het is 9 of 10 graden. Morgen krijgen we roeg waar met buien en een stormige wind, maar er is ook kans op zin. Het wordt morgen 10 graden. Snijden ook buien en dan wordt het 9 graden. Goed Friesk op squallen. Al haast 40 jaar verplicht. Nog heel iets geen praktijk. Dat moet oors en gauw. Kom naar de manifestatie. Sneur 9 maart om 3 uur op het Ceylon in Ljouwert. Haal de beleving van een concert naar je auto. Lease nu de Renault Megane Estate en krijg tijdelijk een upgrade cadeau naar een uitvoering met Bose Premium Audiosysteem. Voor de ultieme geluidsbeleving. Je rijdt hem al vanaf €196 netto bijtelling per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Jaarlijks wordt 8% van de OV-medewerkers bespuugd. Doe eens lief. Dank je wel. Namens de OV-medewerkers en sieren. Goedemiddag, ANWB Alarmcentrale. Hallo, goedemiddag. ANWB Verkeersinformatie. Middag. ANWB, wat kan ik voor u doen? Goedemiddag. Namens iedereen bij de ANWB, maak er een mooie dag van. Waar je ook heen gaat, wij gaan met je mee. Meld je vandaag nog gratis aan voor ANWB Parkeren. Daarmee wordt parkeren goedkoper en makkelijker. Ga naar anwb.nl/ANWB Parkeren. Bedankje sturen. Gefeliciteerd.nl. Altijd iets te vieren. Omroep Friesland, Noorden weer live, bij Willem de Vries. En welkom weerom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Er staan 2 kamermeesters mee om te zien. Ja, dat is heel gezellig. Jorrit, Herman, hartstikke leuk. En dan hebben we er ook nog een beetje beeld bij voor internet of televisie. En wie gezellig, joh. Ja, heel Extra kleur. Ja, het is hier lekker warm. Ja. Maar als het zin hast... Ja, ik ken wel er een wilt wel. Geef mij zo even het camera. Ja, zullen we dat wel? Ik ken Jorrit, net litten, hè? Nou Jorrit, als het zin hast... Ja, wij jaren hier normaal. Wie het leuk zeggen dan? En dat is even wat oud tellen. Hoe is verder mij? Ja, lullen me gauw weer, maar wij jaren hier niks. Goed, wat ik met Bo als jong talent wel even in beeld had. Ben je klaar, jongens? Ben je in beeld? Oh, dit ging de hele mikje nog in voor, hoor. Nog weer live, dames en heren. Het maakt kennen, zeker met dit programma. Het komt bij u gelukkig net al te correct. Boas, leuk dat je er weer bent, man. Welkom. Ja, wel. Dat ik weer wezen. Ik ga hier een programma zien van Vangrail Neushoorn met de band. Wie de eerste keer, hè? Ja, dat was de eerste keer. Hoe eng wie het? Of wie het net eng? Ja, ik was wel even van tevoren was ik wel even van jongens, dit gaan we wel even doen, hè. Dit is wel een dingetje. Over een paar weken kom je met de hele band hier, dus dat druk dus. Ja, het is erg druk. We waren al druk voor een
voor vangrail. We zijn de hele tijd aan het repeteren. En nu begint uiteindelijk buiten de repetitieruimte zich te uiten. Ongelooflijk, een achtbaan hè? Ja, het is echt een nachtbaan. Doe je nog ook iets aan school en dat soort dingen? En heb je dan ook nog een privéleven? Ja, ik moet examens doen dit jaar. Dus ik doe in... Welke school doe? Ik doe in 4 MAVO, RSG, Harlingen. En dus ik moet... het zijn april en mei doe ik even rustig aan. En dan daarna gaan we weer los. Je bent hier niet zomaar? Nee. Vanavond is mijn eerste avondvullende gig met de band. Nou, dat is fantastisch. Waar? In Scooters. Scooters? Hier in Ljouwert, bij Scooters? The place to be. Hoe lang ga je spelen? Het is van... aanvang is om 11 uur. En dan hebben we een voorprogramma, Sietse Bauma. En dan beginnen we om 12 tot 3. Jeetje. Ja. Aan de bak? Ja, we gaan aan de bak. Ja. Jullie hebben inmiddels al repertoire voor 2-3 uur te spelen? Of ga je dingen herhalen? Ja, we hebben 28 nummers. Jeetje. Ja, dus we zijn goed aan de bak geweest hiervoor. Spelen. Jong, Scooters dus. De hele jaar lang, maar vooral een beetje LED, altijd al donker is. Boas met band dus. Met band, ja. Mooi man, spannend. Ja, het wordt leuk. We gaan er een mooi feest van maken. Net stinnen, maar daarheen. Inderdaad. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Succes man. Hoi. Boas bij de band. We gaan eens naar Klaske Verwedam, maar we gaan eerst even naar de dichters. Harry de Jong en Ivo, mooi om te binnen. Maar ik ren nog even terug naar... naar Bramses, want zien bundel is... wanneer hast u een presentatie hoor? Hoe hast het hoor? Morgen had ik de presentatie. Komt nog? Ja. Jeetje. Ja. En wat is het waar? Mijn wethouders en burgemeesters en met Harry, dat is een bobomantje. Ja. Die dochter net zonder burgemeester. Die dochter net zonder burgemeester. Ik pleit een beetje. Ja. Wat is het man? De wethouder Marianne Sijper daar is direct bij aanwezig. Hartstikke mooi man. Want Smallingelaan had ik mij geholpen financieel bijdroegen om mijn bundel. Mooi, de presentatie. Waar trouwens en hoe let? Het is wel besloten. Oh, nee, net waar. Kan wel een project X-achtige tafereel. Dat mag we net. Hast je een gedicht voor u? Ja, want ik vind het wel even leuk om te zeggen. Ik had de bundel had ik opdroegen aan mijn liefde. En dat is... Waar is de liefde? Jamila. Jamila Faber? Ja. Dat is die grote liefde. Ja. Ik heb mijn leesbril net op, dus ik kist me alles wies maken. Dat is een fantastische creatieve dame trouwens. Ja. Dus, en heel lief. Handjes dichtkniepen sinds wij dan. Ja. Hast nog hier? Ja, ik ga ook een gedicht schrijven voor haar en die wil ik wel even. Dames en heren, speciaal voor Jamila. Deze heet J-A-M. Ja, Jamila. Ik roep je, ik roep je. Ik proef je, je smaakt me. Je raakt me, zit naast me. Voelen in vlagen, de vlaggen in kamer, koekjes in kastjes. Een kusje, ik mag je. Een lachje, maar houd me. Dicht bij je, vertrouwen te krijgen. Vleien en flirten en vlagen van voelen. Laten het doen en laten in midden. Ik lees je een beetje, een weetje, die weet je. Dan denk je, dat zie je, dat weet ik zie je. Zo zien we elkaars licht in kaars licht aan tafel, aan poten, aan stroop en zo lovend, liefkozend. Geloof je, beloof ik, van kiezen, genieten van jou. Van binnen naar buiten, ik draag je, gedraag me weer vaag. Van alles of niets, van alles en alles, bedoel je ook liefde, ja graag. Bramses, dankjewel. Ik kom eens weer bij je waarom. Speciaal voor de grote levens. Mooi toch? De leefde in gedichten. Ik ga even naar Ommerin. Ik ga even naar Regina. Hoe is het met Regina? Ik ben druk aan het vloggen en ik ben blij dat ik het weer kan, want ik hier van de weekend vloggen aan. Hè? Ja, je bent de eerste in Nederland met een vlog, Jerm of Hoorn. Ja, ik wie zo aan het vloggen was. Echt jongen, dat komt er saap aan. Eerst, de vonken spatten erop. Ja, ik moest echt de hele vreed bedaaien, vreten Jonas in die Duna, bij die Deaf Americans. En toen werd ik zaterdag wakker en toen ging ik vloggen aan. Ja. Dus, maar hij doet het wel. Mooi, prima. Hou zo. Goed zo. Ik ga naar Klaske Verwedam, want die komt zo nou dan met muzikanten hier uit heel Nederland. Hij is dan naar de prachtige Friesland, dan naar je eigen studio. Die is hartstikke kleer, denk ik net. Of zeg ik dat net? Ben je aan het verbouwen geweest, aan het opknappen? Nee, dat is al hier al... helemaal klaar? Ja, al hier klaar. Ja. Toen ben je net samen. Nee, ik ga 2 hele mooie Friese vestjes.
En die komen op een album of project? Die komen in kwarten vol op een album. Op een cd'tje met wat nummers van mij. Bertus Klaasenga. Kerst ik wel van verbinden. Helaas is Bertus net meer onder ons. Maar in ieder wat Lien had ik een prachtige mooie samenwerking met hem heen. En ben deze versjes ontstaan. Teksten had Bertus dus maken. En ik denk het wordt toch een stierdagse keer jaren. En hele mooie arrangementen van Peter van der Zwaag. Dus, bijzonder. Wat een project, joh. Hoeveel in totaal? Want du doet 2, maar haast meer dus? Ik ga 2. Ja, ik ga Engelstalig natuurlijk mijn ding. Beetje de Americana, de folk en de country. Maar Fries zijn nou en dan. Dus het wordt een album met wat Frieske nummers en wat Engels. Mooi mix. Dacht ik. Is dat een planning of net? Nou, ik hoop je september. Als Sarah Smith hier wat is. Want dan gaan we dus dat combineren. En ik zie het heel graag in maart maar dat zit er net maar in. Soms ken je net alle deadlines hellen. En maak je het net wolf, toch? You always get what you want. De studio is verdij. Klaske verder daar, dames en heren! In kille koude momenten die ik versliet in onzekerheid, wil ik school je in de warmte van die geest. Wil die zielen bij me vielen, het liefst hand in hand, mij daar uitstroom. Om samen grip te krijgen op de wind. Als de zinnen veel ondergeeft, kroep ik heel kwijt in die leids van die en vind die eigen roen om wat ik show. Zatte haren van die, deze vier geniert, het zwaarste leert om samen grip te krijgen op de wind. Als de Rijn de bladen goelen liet, ben ik zo vrij en schoei bij de, zodat ik alle triestens vergeet. Ik wil ben je in die hart, het liefste plaat, waarom de dag. Om samen grip te krijgen op de wind. Om samen grip te krijgen op de wind. Dankjewel. Ik denk dat ik vaak goed afzet, waarom naar mijn wedstrijd. Ik had er een vriend, werd ik bij hem, van je kent. Ik al dacht het nog zo zeer, ik zocht geen oren uit mij meer. De jaren verder had van mij geen enkele zin. Al die stormen ben mij te heftig, het wetter komt mij vies te hecht.
Het gaat zij echt net meer, ik ben klaar. Meiden. En goede tijden hebben gehad, maar er bestaat net meer een band. Want wat best had, dat had best en is voorbij. Het beste is en stap op, nog wat de jesting valt. Na een tijd van bittere strijd en een soort verdriet. Ik kan zelf de wiels koopt worden, wat ik mijzelf erom verhaal. Wie bij de drieën, mij de tien, kom ik uit de riet. Al die stormen ben mij te heftig, het wetter komt mij vies te heet. Het gaat zij echt net meer, ik ben klaar. Meiden. En goede tijden hebben gehad, maar er bestaat net meer een band. Want wat best had, dat had best en is voorbij. Ik schop geen oren uit mijn heer. De jaren verder had van mij geen enkele zin. Al die stormen, het wetter komt mij vies te heet. Tijden hebben gehad, maar er bestaat net meer een band. Want wat best had, dat had best en is voorbij. Want wat best had, dat had best en is voorbij. Ja, dat ben ik. Dan ben ik weer oorlijk. Dan vind ik het zo mooi. Maar jou niet, laat me. Ja, dit is Piekenveld, dames en heren. Wie ben aan het oefenen? Bij deze, het is geregeld. Je gaat een deal. Voor de mensen die de radio van houden. Eerst komt Lammy en ik zeg haar al een beetje bij de bar. Roen erin en wat toch daar Lammy? Ik kan me net in horen. Nou ja, dit is zo mooi. En dat is zo leuk een tweede stem erbij. Dus dat wie echt zo, nou ja... Ik vind het fantastisch. Ja, dat is prachtig. Wie is het een van de mij? Ja, dat ben ik. Nee, maar dat maakt het toch echt? Een beetje chaotisch soms en dan vind ik dat samen. Jou, nee. Heb ik nooit weer les van. Nee, dat dacht ik al. Daarom. Doe best om, ik het voorbeeld. Dus ik schaam je me direct net om. Een van u de groen van mijn hart. Mooi. Prachtig mooi. En Frieske Veskes, dat leidt hij heel goed. Ja, ik vind het mooi. Daar ging ik me trouw. Maar het allermooiste, Willem, is een band om je heen. En daar ging ik weer voor. Deal. Ja, okay. Dames en heren, Klaske Hey, dankjewel, Lammy Bruins. We zullen aan praten over de Hoenekap en het nieuwe album. Maar Ivo, had je nog een kwart Harry de Jong gedicht? Oh, dat doe ik nog even een kwart. Ik maak natuurlijk mijn eigen kar. En ik zou het zijn Harry krijgen. Ik vind het heel mooi. Er zit een combinatie van mankelieke gedichten die heel snel... Een beetje Carmichel-tachtig? Carmichel prijst het wel aan. Die leeft niet meer, maar die heeft natuurlijk Harry is hier al jaren nooit wandelen. Carmichel zei de Harry de Jong weet een gegeven te... Harry de Jong weet een gegeven te verdampen tot hij alleen de essentie overhoudt. Ik wil een gedicht. Ja, nou dan zie ik je me even op. Dat is pagina 60. Heel kwart. Is dat? Ja, je hebt zeker iets goed te maken, zei de bloemist lachend. Ja, gaf ik toe. Ze hield zo van bloemen. Mooi, dank u wel, Ivo en Harry de Jong. Straks praten we met de dichters hier achter de bar. Ik ga eerst naar Emiel van de Hoenekop.
Meestal in blauwe shirts, maar we moeten even wat roemte meidje, want er staat nog een meneer die moet hier al even bij staan. Ja. Je bent hartstikke aan de beurt. Die is van het koor, van coördinatie. En dan krijg ik Jorrit hier nog even. Net zo lang verleden hebben we mij Emiel en de Hoenekop een oproep dienen, want het nieuwe album komt in oktober uit, dus ik het zo goed, Emiel? Ja, 26 oktober. En dat heet Monsterachtig? Monsterachtig. En toen heeft de oproep dienen eigenlijk namens de band van, ja, je moet namelijk de hulp van het publiek wat halen. Ja. We zag nog een die wat een leuk tekenje koe. Ja. Hoeveel reacties hebben we? Nou, we hadden uiteindelijk, ik denk een stuk of 15 of zo ontwerpen binnenkregen. En er zit verrekt mooi spul tussen. Ja. En we hadden een uitkozen, wat eigenlijk, we hadden puur zo'n van, nou, wat vinden we het mooiste? En er kwam hij binnen en dat we eigenlijk precies had, ik het van tevoren al eigenlijk van me zeggen. En die had, Charles, had dat ingestuurd. Raad hem aan mij. Even, toen hier een soort verhaal zien hollen. Een soort scenario dat eigenlijk in die tekening waarom komen moest. Hè? Ja. Ik, Jeroen, Bart en Rick. Of eigenlijk mag ik zeggen Jeroen, Bart, Rick en ik. In een Mercedes W126 oer de centrale as met een monster achter u zo. Ja. En daar hebben we wat tekeningen. Ik ga je een keer lezen. Ja, let maar even voor de mensen die de beeld behalen van de radio. Dus ik het ook even nu lezen. Dit is wel heel iets. Hè? Ik heb vrij bij de receptie, want mijn inkt weer op. Maar je rotte thuisprinter zeg. Ja. Maar ja, het gaat budget bij de omroep. Dat is op. Nou, oké, dit is wat grutter. Ja. Ik weet net hoe oud deze jongen is, maar ik zou zeggen vooral trok in, want dit is, hij is op de goede wij. Ik vind... Dus een auto, de Mercedes dus met eigenlijk een hele grote auto erachter nog. Ik liest hem in en ik hing hem sowieso op dus. Dit is echt heel iets weer mooi. Ja, een soort Rembrandt. Dit is wat abstracter werk. Ja. Ik weet net met de naam trouwens. Nee, dat heeft er niks. Als de mensen binnen die zeiden van, nou, ik wil de namen weten van die ontwerper, stuur me een mailtje. Ja. Als ze nog op ziek binnen. Dit is echt heel iets. Ja. Dit is wel een hele. Dit is een mooie. Nou ja, dit is toch hartstikke leuk. Ja. Dit echt. Dat is een soort rietbaan met die Mercedes en dan een soort geraamte draagter. Ja. Even dit is natuurlijk dit is een opzetje. Hè? Deze vond ik heel mooi. Ja, echt een hele mooie donkere tekening. En dit is wel zwart-wit, de hoenekop staat. En dit is Bouke en Millie in de auto. Hè? Dat zijn mijn hoentjes. Ja. En even dan hebben we hier nog een paar grutten en dat weer echt heel mooi. Ja, dat ben heel mooi. De omroep kleurt echt net, of die print. Nee, die printer gewoon niet. Nee. Hij is normaal gesproken in de kleur. Ja, maar dit echt heel mooi wist hoor. Dus dat weer echt nipt. En dus echt een hartstikke mooi ding. Goed, er is een winnaar uit kamp. Daar praat ik aansens mee. Jongens, jou je lekker del. Ik ga eerst naar het koord. Geen steen, dames en heren. Nee, het nice van 3 uur praten we verder over de Hoenekop en de winnaar. Dat is wel een mooi bijzonder verhaal. Ik zorg even naar de dirigent en pianist, B.O. Hass-Safir. Ja, ik ben zover. Oké, zal ik nog even het koord checken? Even koor even. Bent er klaar voor? Ja. Welk nummer geef je hem aan? Sorry? Welk nummer? Listen to music. Ja. Live door de wind!
Coördinatie. We gaan op naar het Nijs. Graag dadelijk. Morgen op omroepfriesland.nl en de Omroep-app het OMF Muziekconcours in de Lawei in Drachten. 16 orkesten doorgemaai uit Friesland, maar ook uit de rest van Nederland. Manier van 9 uur oud. Het OMF Muziekconcours. Morgen te jaren en te zien op omroepfriesland.nl. Zonder wilde bij geen kers op je taart of aardbei onder je slagroom. Wilde bijen zorgen voor 80% van alle bestuiving, maar worden bedreigd. Daarom organiseert Nederland Zoemt de Bijenwerkdag op 15 en 16 maart. Doe mee en schrijf je in op nederlandzoemt.nl. Snijn in Bureau de Vries. Ik had het idee dat wij gewoon beduvelen willen. Wat is nou proberen wijs te maken, ligt het vanzelf nergens op. Nee, als ze dezelfde zaken maar volgen. Geloofwaardigheid, want die leveren ze al in dat ze op plus zitten. Waarom verliezen zo'n soort burgers het vertrouwen in politiek en oerhiet? Ik snap niks van de politiek. Volgens mij leven die in een totaal andere wereld. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Prettig hoor, die Ergo Comfortstoel van Volkswagen. Een verwarmbare voorruit, dat klinkt best handig. En Adaptive Cruise Control, zeg je ook geen nee tegen. Maar waar het echt om gaat, is dat het nu allemaal binnen je leasebudget past. En die stoelen zitten pas echt comfortabel als je ze niet voelt in de bijtelling. De rijk uitgeruste Volkswagen Passat, Tiguan en Arteon Business Air uitvoeringen. Nu tijdelijk extra scherp geprijsd. Wat wil je nog meer? Kijk op volkswagen.nl. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Renate Kok met het NOS-journaal. Jos B. blijft vastzitten. Hij wordt verdacht van het doden, misbruiken en ontvoeren van Nicky Verstappen in 1998. Hij weerspreekt dat hij daar iets mee te maken heeft. Zijn DNA is gevonden op kleding en op het lichaam van Nicky. De jongen van 11 verdween uit een jeugdkamp op de Brunsumerheide en werd een dag later dood aangetroffen. Het Openbaar Ministerie wil dat rechters zelf gaan kijken op de plek waar Nicky lag. Volgens het OM is het belangrijk om te zien en ervaren hoe ver de tent en vindplaats van het lichaam uit elkaar liggen. Bij een grote actie in meerdere Europese landen zijn meer dan 13 miljoen illegale medicijnen in beslag genomen. De totale waarde wordt geschat op 168 miljoen euro. De politie, douane en gezondheidsinspecties kwamen in actie in 16 Europese landen. Nederland deed niet mee. De actie duurde enkele maanden. Er werden ruim 400 verdachten opgepakt. Onder de medicijnen zaten onder meer prestatieverbeterende drugs en middelen om hartproblemen en kanker te behandelen.
Het Openbaar Ministerie eist 3 jaar cel tegen Heineken-ontvoerder Frans Meijer voor het beramen van een overval op een geldtransport. Zijn zoon, die meehielp, moet van het OM 1,5 jaar de cel in. Meijer werd in oktober in Amsterdam neergeschoten door een motoragent toen hij met zijn zoon een overval wilde gaan plegen. Ze hadden een vluchtauto en een vluchtmotor klaarstaan en droegen naast kogelwerende vesten ook plaksnorren. De officier van justitie zegt dat het tafereel oogde als een slechte B-film. De 4-1-overwinning van Ajax tegen Real Madrid zorgt voor drukte in de webshop van de Amsterdamse club. De uitshirts waarin Ajax dinsdag speelde zijn niet aan te slepen. Er is bijna een recordomzet gedraaid. De meeste aankopen werden gedaan vanuit het buitenland, met name Spanje en Amerika. Het weer op de meeste plaatsen is het droog en een graad of 9. Vanavond gaat het dan weer regenen. Morgen eerst 's ochtends in het oosten wat regen. De rest van de dag is het overwegend droog en ook af en toe wat zon dan. En dan wordt het zo'n 11 graden. Dit was het NOS Journaal. Nog één woord again bij Noorderwind Live. Met Via Buze, jawel, uit Greensland hier te gast. Maar we doen nog meer Greensgasten erbij. Maar Mafia, dus het wordt een beetje Friesland-Greensland in dit woorden. Want we hebben natuurlijk het coördinatie nog live te gast. En ik een aantal praatgasten, daar vertel ik je straks meer over. Graag dadelijk. Hallo, hier Stan weer van Plintenfabriek. Je weet wel, van de plinten, deurlijsten en vensterbanken. Maar ondertussen maak ik ook plafondlijsten, radiator ombouwen en lambrisering. Wat jij bedenkt, kan ik maken. Plintenfabriek. Maakt je project af. Heb je al een staatslot voor 10 maart? Niet? Nou, dan loop je een heleboel voorpret mis. De gedachte aan wat je allemaal zou kunnen doen als je wint. Misschien zelfs wel, waar blijft die trommel? Ja, die bedoel ik. De jackpot van 7,5 miljoen. Stel je voor dat die op jouw lotnummer valt. De 10e kan het gebeuren. Staatsloterij. Koop nu je staatslot in de winkel of op staatsloterij.nl. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Oh ja, Plintenfabriek.nl bezorgt als enige tot 5 meter. Dus geen lelijke naden. De jackpot van 10 maart staat op 7,5 miljoen. Je hebt nog 2 dagen om een staatslot te kopen. De 10e kan het gebeuren. Staatsloterij. Speel bewust 18+. Haal de beleving van een concert naar je auto. Lease nu de Renault Megane Estate en krijg tijdelijk een upgrade cadeau naar een uitvoering met Bose Premium Audiosysteem. Voor de ultieme geluidsbeleving. Je rijdt hem al vanaf €196 netto bijtelling per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste oorlog van Noorderwind Live. Internet, televisie, radio, op alle mogelijke manieren ben we te vinden. Op de verhelling natuurlijk. Snijdemoors, gaan we het er meestal even voor. En dan heb het verhaal hier dus van de Hoenekop. De oproep weer dus voor het nieuwe album die in oktober uitkomt. Om een mooie vakant te maken. Een mooie LP-vakant. Wordt het alleen een LP of CD? Wordt al je hetzelfde, neem ik aan, Emiel, of niet? Ga ik zijn dat we een LP uitbrengen? Nee, hij heeft dat fantaseerd. Komt hij op vinyl uit? Is er een watje? Nee. Komt hij op LP uit? Sprake van wijs, maar nevens Miekes toe dan af doe ik eens gedachten lezen, maar. Nou, je bent muziekliefhebbers en een beetje bands je wordt er ook LP's bij. Ja, maar ja, we hebben in het verleden nog nooit een LP uitgebracht, maar ja, we bjaatje wel maar de gedachten, maar ja. Dit is een lucky shot. Ja, eigenlijk wel, ja. Onbedoeld, kan ik die eerlijk vertellen. Maar goed, Charles, did you nice me? Waarom zien creatie? Nou, eigenlijk om, ik wil hier van de eerste iets insturen. Ja. En toen ik het zag, dit is wat ik in de holle hier wist hoor. En het geinige is ook wel, iedereen die, we prutte reacties op Facebook hoor. Alleen Charles ik in Facebook. Maar hij luistert wel niet naar Noorderwind, dus daar hebben we mazzel mee hoor. Old school dus? Ja, nee, het is leuk om, ik luister geregeld hier en ik hoorde toevallig die oproep, leek me een leuke actie. Ja. Dus het ligt me ook om een straatje te tekenen. Maar wat ik persoonlijk, maar dat is dan mijn dingetje, en leuk vind, dat het via gewoon oldschool radio, geen social media, geen internet, en doe toch bij jezelf, hey, dat vind ik. Wat kist u de Hoenekop goed of net?
Ook via de radio vooral, ja. Want ze worden wel vaak gespeeld, ja. Ja, leuk man. Ja. Doe klinkt net als een woordman. Nee, ik kom uit Amerika oorspronkelijk. Amerika? Ja, maar ja, ik woon hier al nu 25 jaar of zo. Ja. Waar ergens in Friesland? Leeuwarden. Leeuwarden. En doe je Fries? Kan ik gewoon Fries vragen? Ja. Of Leeuwarders? Ja, mijn vrouw is Leeuwarders, dus ja. Ja, wie het te leefde, die bracht of niet? Ja, wij waren eigenlijk in de jaren 80 penvrienden. We schreven met elkaar en ben ik hier gekomen en gebleven. Ooit eerder artwork gedaan voor een cd? Ja, heel lang geleden heb ik illustraties gemaakt voor een boekje voor Pieter Wilkins. Vogelbekdier, geloof ik, heette dat. Vogelbekdier? Ja, Vogelbekdier, ja. Nou, ik vind dat die uitspraak wel heel aardig is. Goed, wat leuk. Gefeliciteerd, het won haar. Ja, ik vind het ook hartstikke leuk, ja. Mij emotioneel net of net? Mag we nog een beetje geheim horen? Het is nog net helemaal klaar en we willen daar natuurlijk... Met in optima vormen. We komen hier nog een keer weg zoeken en dan hebben we het goed is een poster voor het festival en daar zit dus al een element van de albumhoes zit erin. Dus, en toevallig is het ook wel geinig. We zijn eigenlijk praktisch 6 jaar lang beelden van anderen. Ah nee! Ja. Ja. It's a small world, zeggen ze dan in Amerika. Ja, het is hetzelfde wijk, een paar straten verderop. Ja, dat wist ik niet. Maar... Nou, volgende keer met Hoenekop komst dan bij mij, dan ontbleert we mij al. In de studio hier. Nou ja, dat lijkt me een goed idee. Ja. Best meer dan zo. Ja, leuk, ja. Hartstikke leuk, ja. Ja, goed. Planning, want het komt van alles hoor. Maar albumbus, festival... Ja, festival. We zitten nog wat vergunningen te wachten. Dan weet ik veel wat. Maar dat is wel heel oninteressant natuurlijk. Maar dat komt er wel aan. Het album komt er aan. En we zullen in tussentijd nog wel weer even een single droppen. Dus we maken nog wel opnames in kwarten. We lezen alweer bijna het zien noemers te wachten. Dus ik hoop dat er een 1 of 2 bij komt. Dan kunnen we even een tol op mijn album zetten. Dat zou het mooiste wijze wie het worden. Dus ja. Monsterachtig gaat in ieder geval een prachtig mooi opdracht. Charles, dankjewel. Ja. Ik ga hem nog net zien. Ik ga naar Fruit en Emiel. Maar die had meestal een goede smaak dat het hartstikke goed komt. We zullen het zien in de studio. Dankjewel jongens. Ja, doe ik. Nee, let maar. Ik wil weer over LP's beginnen. Hoi, Mama Mafia. Ja, goeiedag. Veendam geloof ik, hè? Ja, Veendam, uurtje, hè? Ik heb via Buzen zometeen. Ja, die is ook goed, hoor. Dat is een Gronings uurtje, dit. Ja, zeker. Dat is zeker. Het is echt een Gronings uurtje. Stel jezelf even voor. Ik ben Mark Ploeg, gitaristzanger bij Mama Mafia. En jij? Peter Bloem, bassist, zang. Oké, dan ga ik naar drummer. Dag, drummer. Goeiedag, Arie Narkema, drummer. Hartstikke mooi. Goed. Jongens, we hebben net gepraat. Het is een muziekshow. Wat is jullie eerste nummer? Praten we straks wel even. Ons eerste nummer is onze eerste single. En die heet Van Links naar Rechts. Nou, dat moet altijd wezen. Live in Noorderveen. Mama Mafia! Ik zeg hey, hoe ga je met die? Du warst auf die Beton. Maar bist du ja veranderd als leider mal. Maar ik blijf toch wel schatten. Omdat hoe wie lekker dansen. Och dan wie dat scheelt nou. Wie gewoon door die zo'n Wie gaan naar links? Wie gaan naar links? Wie gaan naar rechts?
We gaan naar links, we gaan naar links. Oh, we gaan naar rechts, we gaan naar rechts. We gaan van links naar rechts en we draaien in de kant. We gaan naar links, we gaan naar links. Oh, we gaan naar rechts, we gaan naar rechts. We gaan van links naar rechts en we sluiten aan de kant. We gaan naar links, we gaan naar links. Oh, we gaan naar rechts, we gaan naar rechts. Oh, nou, we gaan van links naar rechts en die draaien in de trein. We gaan naar links, we gaan naar links. Oh, we gaan naar rechts, we gaan naar rechts. We gaan van links naar rechts en we draaien in de grond. Oh, we gaan naar links, we gaan naar rechts. Out of the coast. Mama Mafia, Asus dus er nog een paar nummers en zal ik nog even een piep vol praten. Dok ik nog even met Harry. Met Harry maar aan we met de trein voor. Ja jongen, dat is mijn leven, hè? Altijd in de trein. Dat is, trouwens, heb ik nog een gedichtje geschreven. Ja. Oh, nou. Luister door de trein hest. Ja, maar die moet ik dan even samen bedenken, want hij stiet hier in het boekje, maar ik kan hem zo gauw niet vinden, want dat verrast mij er even mee. Hoe valt die altijd, hè? Ja, dat is ik wel zo'n verhaal. Ja. Wat voor periode had het hier als toen die gedichten had? Wanneer had je dit schreeuwen? Vertel, dit is een bloemlezing van fjouwerbundels die ik tussen 1974 en 1983 geschreven heb. Het verzamelde werk. Het is een verzamelde werk en toen kwam er nu jou die zei dat is leuk om dat weer eens op nij uit te gaan. Toen heb ik er een aantal nijen bijschreven. Zo, dus het is oud en nieuw werken broederlijk gezamenlijk bij elkaar. Alsof doodgaan doodgewoon is. Ja, dat is helemaal net zo'n zwiermoedige titel, maar er zijn wat luchtige gedichtjes. En het grappige is dat Simon Kermichel, die had er destijds een voorwoord voor schreeuwen, Fons Jansen, Dr. Anne Spee, die had een mooie woorden voor schreeuwen. En die steen je dus ik al weer in. Want ja, dat ben je toch iconen en dat is wel gek wezen, daar staat er net even weer terug, helst. Zie ik het gedicht op, dan ga ik nog wel even een mooie mededeling, dames en heren. Want 5 mei hebben wij de eer als Noorderwiel Live om weer een podium te bezetten op het Bevrijdingsfestival hier in Ljout. De organisatie heeft dus vregen om Liekers Vlienen hier trouwens het tware mainstage te worden trouwens. En dus had ik een film gekleed te staan, dat keek gewoon op een radio luisteren mij in ieder geval alle namen die wij programmeren zullen op 5 mei. Wij zijn erbij, ter plekke natuurlijk van 1 tot 10 jongs, zit ik er maar even bij. En we zijn natuurlijk onderdeel van een Grutter Festival. Vandaar dat Johan Koster, organisator, het verhaal van het festival even vertelt en uiteindelijk even bekend maakt wat er op uw Noorderwiel Live podium staat. Het is de vrede midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwiel beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio. Het overal thema is vrijheid geef je door. Dus om toch jongere mensen bewust te maken van het feit dat vrijheid net vanzelfsprekend is. We hebben natuurlijk vorig jaar hadden de Canadezen nog, daar zijn nog een stuk of zo'n 8 van die nog leven. Die mensen die binnen 4 jaar hier inmiddels. Dus we kregen nog te maken met de laatste generatie die nog iets van de oorlog meekregen. En het eerste is het hoofddoel van het festival is bewustwording hoe dat vrijheid iets bijzonders is. En dat we dat inderdaad vieren moeten, maar dat we ook herdenken moeten. Dat we op jou mee. We hadden sowieso het grootste kinderfestival van alle festivals. Er is een plein van de vrijheid voor alle inhoudelijke projecten. We hadden een 8-tal stages, dus waaronder Gouverneursplein voor de 90s activiteiten. We hadden Mainstage voor de Grote Nam. We hadden Matahari-plein voor de dance, dus dat is bij de Markieze Neushoorn. We hadden het Friese Poort, ROC Friese Poort podium, vanuit de opleiding. Die Drive podium, ook vanuit de opleiding, met al die bandjes die op de opleiding zelf zitten. Kweekvijver podium dat. Dan hebben we nog de Prinsentuin koepel. Daar vind ik een activiteit plak voor het kinderfestival. En daar hebben we nog wat orenbands geprogrammeerd. En we gaan natuurlijk het tweede hoofdpodium, het Noorderwiel Mainstage.
koor All for One, Frisikana speelt, Elske de Wal, de Bounty Hunters, de Kilkennies, de Hoenekop, Daredevils, Eenhoorn Joost voor de jongeren, William Scenes, Transport Music. En we sluiten als gebruikelijk met de doellezen. Vijf mei, wees erbij. We sturen het uit live op televisie, kan ik je vertellen. Op internet natuurlijk, maar kom vooral naar het park. Daar we beginnen met een prachtig koor, All for One. En onderhoorn Eenhoorn Joost, dus de Kilkennies. Dat vindt Harry ik wel mooi, maar ik zeg de William Scenes Transport Music. Er best meer als welkom. Straks meer Festival Nice, maar dan hebben we toe Dokkum Open Air. Ik ga eerst naar Harry en het gedicht. Ja, die houden het even kwaad. Maar ik moet even zien, dit boekje, de boekje is dus weer volop te krijgen in elke boekhandel en op bal.com. Er staan meer dan 100 van deze kwarte, bondige, puntige gedichtjes in. Hoe de trein. Ja, geluk is als een trein die langs je huis rijdt. Maar die je niet voorbij ziet gaan omdat je er zelf in zit. Pas als je weer thuis bent en er weer een trein langskomt. Dank u wel. Dat was hem. Harry, tot de volgende keer. Ja, leuk. Dan ben ik er weer. Ja. Wekken we dit boek krijgen, deze bundel? Ja, bij elke boekhandel en bij bal.com. Dus hoe maar alles af doodgaan, doodgewoon is. En Harry de Jong. En Harry de Jong. En dan komen alle verkooppunten wel tevoorschijn. Tot de volgende keer. Dank je wel. Mooiste wist. We gaan naar een bijzondere dame waarvan ik mij van een weekend nogal vregen van waarom heb ik dat net de regel om die dames een keer te vregen. Het is een begrip in Greensloon en via de boeten, kijk je zeggen, en ik had toen via Buze. Leuk dat je er bent. Wat een eer. Ja, nou, ja, je bent een begrip in Groningen. Ja, nou, ik vind het leuk dat ik er ben. Ja. Eindelijk een keer. En mijn schoonvader, en hij zal nu voor de tv denken, daar ga je toch niet over beginnen, maar ik ga het wel zeggen, die is al 20 jaar fan van jou en die zit in Den Helder. En die gaat nu speciaal voor jou kijken. Oh dat is die ene fan. Nee, oké. Duidelijk. Het is een fantastische kerel en hij is al heel lang fan voor je. En ik heb hem van de week gemaild, geappt. Ik heb weer Buze te gast. Dat is super! Nou, eindelijk aanblieden. Ja. Nee, hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Ja, ik vind het hartstikke mooi dat ik hier ben. Wat een carrière al. Ja, binnen 35 jaar. Ja, volgend jaar gewoon ik weer 35-jarig jubileum vieren. En daar maak ik een feest van. Nice CD, theatertour. Nou, huppatee, alles maar in één keer. Even gemeen, maar doe je dit keer wel op tijd? Want volgens mij het 25-jarige jubileum, dat was een jaar te laat geloof ik. Ja, dat luidt bij met de soep, ja. Ja, nee, dat was 1,5 jaar te laat. Ja. Nee, nou wel 35 jaar. Ja, daar hou je je strikt aan. Ja, zo is dat. Wat was de eerste keer, weet je toch? Dat was in discotheek Temptation in Appingedam. Dat deed ik met in de Soundmix Show van Henny Huisman, een vuurronde. Door vuur had ik er wel eens op school zong. Maar echt openbaar, dat was dat eerst op 1 maart 1984. 15 jaar jong. Ja, nou ja, toen was het nog mooi en onbedorven, zou ik maar zeggen. Ben je nog toch? Ja, zeker. Dan komt er een heel soort albums. En je laatste, 2016, Toes. Ja, klopt, Toes. En ik ben nu druk bezig met de 11e CD alweer. Ja. Studio al of aan het schrijven? Nou, ik schreef zelf weinig, maar er wordt voor mij geschreven en ik ben ontzettend blij met al die mensen die voor mij schrijven. Maar daar ben ik toch van afhankelijk. Ik ben zangeres. Ik ken ook wel wat schrijven, maar dat duurt allemaal veel te lang. Dus die man, ik ben allemaal man, die voor mij schrijven. Dus daar ben ik ontzettend blij mee. En volgend jaar, ik heb een producer, arrangeur, Mark Pepping. Ik heb natuurlijk jaren werk met Jur Eckhart. Maar hou is er met stopt. Dus ik heb nou een jonge kerel. Frisse neus toch? Van 26, dus ik ken Joden Verhoed. Wie heb je meegenomen? Dat is mijn toetsenis. Chris Kleine, wie speelt ook al heel langzaam. Wie speelt met ons buiten. Maar als ik met mijn combo in theater stond of ergens anders volgende week op dag van de Grunnige Tol, dan stond we met de hele combo en daar zit Chris ook in. Het album Chris mocht hier bij hij, absoluut. We hoort no beet. Er is 3 nummers eraan. Waar begint mee? Blijf nog even. Nou, dat is toevallig nummer dat ik zelf mocht heb. Bel de krant. Speciaal voor jou thuis en van Skwanheid Roy bij deze. Via Buut. Voor de laatste maal zit we samen op ons bank. En voorzichtig pak ik die zachte hand. Blijf nog even bij mij. Voor de laatste maal kijk ik naar die live gezicht. Daarmee gooist u de deur achter ons dicht. Blijf nog even bij mij. Vertel me hoe ik zonder die leven houd. Vertel me
kan ik die nou vergeten? Wat moet ik nou zonder die? Ik denk hem terug aan al die mooie dingen. Zoveel liefde, zoveel herinnering. Blijf nog even bij mij. Nog even, alleen dan komt de troon. En overdag zal ik er alleen verstaan. Blijf nog even bij mij. Vertel me how ik zonder die leven moet. Vertel me how ik zonder die weer moet. How kan ik die nou vergeten? Wat moet ik nou zonder die? Vertel me how ik zonder die leven moet. Vertel me how ik zonder die weer moet. How kan ik die nou vergeten? Wat moet ik nou zonder die? Voor de eerste maal zit je som op haar buik. En voorzichtig pak zij in zachte hand. Denk nog even aan mij. Denk nog even aan mij. Dank u wel. Het volgende vers wat we dan gaan is eigenlijk een van Wynonna Judd, countryzangeres van de Judds en natuurlijk Lothar Allend. Prachtig vers, een vertoling van Alje van Balloes uit Wensum en het heet Ken ik zonder die. Het valt zo vreemd, ik leef het nog nooit. Ik wacht in spanning op de pistool bij deur. Ik zei aan dichtels van dat beeld van ons beid. Het liefste zeg ik blijf bij mij, hier is wat du hust. Of is beter zo, ik weet het is cliché. Zeg ik doodgewoon het beste en daarbij wordt ook de kracht van door. Ik weet het niet, ik laat die gewoon. Ken ik zonder die? Ken ik zonder die? Taxi is de stad nog aan. Du kijkst hem om, dus het is nou zo wit. Mijn hart zegt hier gewoon, tegelijks ben ik bang. Dat ik hand, dat ik klap en dan ben
zeggen moet, trek de naam op dicht. Ik wil eens die alleen, als du daar ook is. En mijn Spanje is een stuk nooit, kom ik flink en winnig, zei ik van verdriet. Ken ik zonder die, ken ik zonder die. Het is beter zo, ik weet het is cliché. Ik zeg doodgewoon het beste en tabé. Voor hoog de kracht van door. Ik weet het niet, ik lood die goor. Ken ik zonder die, ken ik zonder die. Asis vierde mij weer buzen, maar nou is het nice. Vanavond de Unis Flyers versus Zoetermeer Panthers. De wedstrijd begint om 8:30 in de Tialf Arena. Toegangskaarten bestel je via unisflyers.nl. Het is gemakkelijk, gevarieerd, gezond en ook nog eens lekker. De maaltijden van Appetito. En daar hoeft u niet voor in de keuken te staan. Dat hebben wij al voor u gedaan. Probeer het eens. Kijk op appetito.nl. Haal de beleving van een concert naar je auto. Lease nu de Renault Megane Estate en krijg tijdelijk een upgrade cadeau naar een uitvoering met Bose Premium Audiosysteem. Voor de ultieme geluidsbeleving. Je rijdt hem al vanaf €196 netto bijtelling per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Ook bij een dieet of specifieke voedingsgewoonte, kies voor de maaltijdservice van Je kunt nu gemiddeld €300 besparen op je energierekening. Echt? Met de collectieve inkoop energie van Vereniging Eigen Huis. Op eigenhuis.nl krijg je direct een scherp persoonlijk aanbod. Ideaal. Dus jij hoeft alleen maar ja te zeggen. Ja. Of nee natuurlijk, want zo vrijblijvend is het. Kijk direct op eigenhuis.nl. Vereniging Eigen Huis. Sta sterker. De Veluwe, ergens volgend jaar. Als het aan Rutte 3 ligt, vliegen de vakantieboeings binnenkort veel te laag en met veel te veel lawaai op Lelystad Airport. Een aanslag op de Veluwe en Noord- en Oost-Nederland. Stop de lawaaiplannen van de 4 regeringspartijen. Stem stil op 20 maart. Ga naar stemstil.nl. Iedereen kan meedoen met de collectieve inkoop energie. Ontvang direct een persoonlijk aanbod op eigenhuis.nl. Vereniging Eigen Huis. Sta sterker. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Asis het feestje, maar de Grenzer Mama Mafia gasten. Dan weer nog volle meer uit Grensland wij. Maar nou eerst het nice uit Friesland, met Dieter Sees. De Boatersgoedwinkels van Intertoys onder Noorderbuurt in Drachten en in Wolvergem die sluiten definitief de dwaren. De Orrefjouwer filialen van Intertoys in Friesland maatjes dat het nou liket een terugstart. Hoe het komt met de 8 winkels die van franchises binnen, dat is nog net bekend. Filiaalmanagers uit heel Nederland die werden van de middag bijpraten over de gevolgen van de oername terug het Portugese Green Swan. Intertoys waren 2 weken failliet verklaren. Investeerde Green Swan wols aan 220 winkels iepen houden. Er gingen een dikke 90 dicht. De moesje van de FNP om het delshitten en de consumptie van beschermde gruidenvogels in Frankrijk vat te komen had een romme meerderheid kregen bij de Europese zusterpartijen. De Europarlementariërs van de EVA, dat is de Europese Vrije Alliantie, die zullen dan over inzetten. Bij die EVA binnen haast 50 regionale partijen uit heel Europa ontsletten, waaronder de FNP. De FNP wil dat er een algemeen verbod komt op jacht en consumptie van de beschermde gruidenvogels. Het gaat vooral om skriezen, maar ook om oorengruidenvogels, zoals de liep, de tjerk, de straanliep en de wielp.
Heeg wil het eerste iergasvrije dorp van Friesland worden. Daar is in het dorp een intentieverklaring voor ondertekenen. In 2050 moeten alle huizen en gebouwen van het gas aanwijzen. Er komt een onderzoek naar het verwarmen van het dorp met hulp van wetter uit de Hegemermaar. In het onderzoek wordt zien dat de nieuwe manier van meeskippelijk verwarmen wel uitkent. En er wordt ook zien dat alle Hegemers er wel om meedoen willen. De campagne voor de provinciale statenverkiezingen is goed op gang gekomen. Op het Christelijk Gymnasium Beiers-Nodé in Ljouwert begeleek wie van de morgen een squaldebat tussen PvdA-lid Marijke Roskam en haar collega van het CDA Sander de Rauwe. Het kon ook hoe het klimaat. Het CDA vindt dat je alle stelde klimaatdoelen helje matten, maar wel in goed hoe is. De PvdA die gaat verder, die wil investeren in een greenere provincie. Maar dat smiet wel de vraag op hoe het listloeker Roskam dat betel je wel. Nou, als je ziet hoe er in de provincie geld besteed wordt, dan liggen er gewoon gelden klaar. Dus er zijn bijvoorbeeld voor de energietransitie, ligt er gewoon nog een heleboel geld op de plank. Maar dat gaat niet naar de mensen met een krappe beurs. Maar dat blijft liggen omdat het ingewikkeld is om aan te vragen. Dus laten we nou eens goed kijken naar hoeveel geld er wel niet op de plank ligt. En mensen echt beter helpen om ook zonnepanelen bijvoorbeeld te leggen. Het waar dan nog. Het is meer droog, de zinnekinderen erbij komen. Het is een graad of 9. Morgen wordt het roeg, met buien, een stormige wind, maar er is ook kans op zinnen. Morgen wordt het 10 graden. Snel binnen direct buien, dan wordt het 9 graden. En man die alweer buien, met kans op wierte sneeuw. En het wordt man die 8 graden. Stem 20 maart voor Water Natuurlijk Friesland. Teunus Piersma, heegleraar en onderzoeker van trekvogels, wiet waarom. Met het opdroeg in de loon van de ierenmaaitijd raakt het Friesland haar skinne winterwetter en de laatste grooide vogels kwijt. Soks moet beter kennen. Stem voor beter boertje en grooide vogels. Dus stem op 20 maart op Liestwa, Water Natuurlijk Friesland. Tineke Klevering. Hi, met Andrew van Travel Essence. Zoekt u een persoonlijk samengestelde reis naar Australië of Nieuw-Zeeland? Wij maken voor u en vooral met u er een droomvakantie van. Kom naar Travel Essence om uw droomvakantie te realiseren. Haal de beleving van een concert naar je auto. Lease nu de Renault Megane Estate en krijg tijdelijk een upgrade cadeau naar een uitvoering met Bose Premium Audiosysteem. Voor de ultieme geluidsbeleving. Je rijdt hem al vanaf €196 netto bijtelling per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Down Under, uw wensen, onze lokale kennis. TravelEssence.nl. Natuurlijk is de keuken van topkwaliteit. En natuurlijk met de inbouwapparatuur van de bekende merken. Maar het belangrijkste bij MHK Keukenexpert, RP Keukens en Sanitair in Dokkum, is eerste klas service. MHK Keukenexpert. Heel individueel. Je espresso-machine houdt van zacht. Je vaatwasser houdt van zacht. Je douche houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Aquacel, de kracht van zacht. MHK Keukenexpert. RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Heel individueel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. En welkom bij het laatste jaloeren van dit programma Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein. Met straks Mama Mafia nog met waar noemen te spelen. Via Buze hebben we nog te gast. We praten nog even over Jack Bottleneck in Wergeer, de Wild Romance in Ljouwert en Dokkum Open Air. En ik ga natuurlijk nog even een keer naar het koord. Als je zal aan nog een noemer doen. Coördinatie. Maar ja, een mooi drok en gezellig hier dus dit hier. Zie je hier het jubileum? Ja, nou ja, de week is haast om. Hè. Ja, het gaat hard op, hè? Ja, we hebben er een soort van feestweek van maken. En morgen dan hebben we de afsluiting. Vertel. Dan hebben wij eerst een workshop met Ellen Bakker. En dan hebben we de jong. Ga je hier net voorop, jongens, hadden je? Nou, ja, het zwetst dit me nou al in onder de oksel. Ja, nee, ik hier wordt een intonatie. Maar, ja, maar goed, dan hebben we daarna de feestjong. Waar? Hoe laat plak? Dat is een jong in Meerzicht, in Jestermar. En bekend etablissement waar het koor echt begonnen is te jongen. En we hebben dus dan de oudleden uitnodigen. En we wachten waar daar al hier op aankomen. Iedereen welkom van hoe laat? Van 6 uur hebben we een buffetje. Zo, dat mag ik even tussen zetten. En dan om 8 uur begint het getfeest los.
Het stenen maar erheen. Ja. Op naar de volgende 10 hier. Nou, dat hoop ik al. Ja. Je hebt jongen prachtig trouwens. Ja, toch? Ja, Peer Tenoren erbij, dan houden we het wel vol. Ja, Tenoren, hij nodig. Had Willem aspiraties? Ik ken echt niet zo jongen. Ja, nee, dat zei ik echt. Kom ik net met Stink je nog tussen. Tenoren, nodig van coördinatie ben je erbij. Ik zie niet de pianist, maar die zijn verhuizen. Ja. Ik ga eventjes Cajoen spelen. Ja. Ja, ik doe mijn best. Welk nummer ga je hem doen? Tour Dion. Coördinatie! In het echte, pure, ouderwetse Jester Matters kon je mooi jaren. Prachtig nummer. Ja, zeker. En net te volgen van een oor. Nee, maar de stemmen die van drank trokken binnen. Hè? Je hebt nog wel drank? Dat je het leer doet, toch? Als je tenor bent en je wordt bij dit koor. Ik ben geen tenor, dit is een tenor. Ja, maar hoe maak je zich opjaan? Dat mag je bij het bestuur wezen, de secretaris. Maar dat even via de mail of is er een site of zo wat heen? Wij hebben een website en daar kan je opjaan. Er zit een formulier in. Ja. Maar je kan ook gewoon een teaser-tune aankomen en dan geniet je. Zullen we het van mij die inhouden? Ja. Tenoren zacht, Montejanne nogmaals van een uur of zo'n achter. Ja. Net iedereen bij het buffet haagt, want dan wordt het te droog. Nee, want daar ben ik een armoe. 60 muziek. Ja, 60's. Echt een ouderwets bandje. Ja, dus donsje. Ja. Kom je maar eens, hè? Ja. Mooi, dank u wel. Het was mij je waar genoeg. Zie je hier besteed coördinatie, dames en heren. Montejanne, dus de feestjanne. Je mag lekker zitten hier. We krijgen nog een optreden van Via Buze. Dus wat dat nog belangrijk. We zijn nog lang net klaar hier van de Mickey. Via. Druk jaar, 2019 dus. Nou, op sommige gebieden wel. Op andere nou ja, voor de cd opnemen wel. Maar ik ben straks een tijdje op de running. Want ik word geopereerd. Ik kreeg buikwandcorrectie. Oh jee. Ja, ik ben zoveel afhalen. Dus ja, dan hoor je ook wat over, hè. Dus ik ben een tijdje op de running. Maar gauw door nog gewoon ik er weer tegenaan. Vind je het leuk trouwens, studiowerk? Ik vind het hartstikke leuk. Ja, het is gewoon ook rustig waak met Mark. Dus ja, het is heel anders dan op locatie, hè? Met publiek. De studio is over. Jij heurst alles, hè? Ja.
soms niet altijd even leuk. Ik weet er alles van. Welk nummer ga je doen? Tot toon touw vergreild. Vertaling krijg je straks. Deze ontgeeft me even. Wie? Winst of de mino, het meer het gestoor. Een fijne druppen lopen in mijn kroeg. Bij de handel kreeg Rins over door en ben ik holt. Regen op mijn bril, dat dodelijk beslaat. Ik zit vol sputters als een auto laat jaagt. Dan kill me deur, han waar mijn plaat besteens flauw. Zo sta ik door, bij mooi weer en bij step. 100 lantaarnpoorten wachten op mijn sleup. En ik ben te toontafel gereld. Je is altijd te lood en er altijd een smoes. Soms hele kop zit of een zere koes. Brug bestellen omhoog, als stoplicht staan op rood, krijgen me dood. En ik sta te staan met mijn ziel onderaan. Kom op, mijn zeggen, klop ik dag per dag. Klikken wel gek, wat met zo sluim maar als lijf. Zo sta ik door, bij mooi weer en mijn stem. 100 lantaarnpoorten wachten op mijn slum. En ik ben te toontafel gereld. Het is een zonnige dag en ik sta er alweer. Wie zult meer ons borden, een dagje nooit scheelt meer. Ik heb stoetjes in tas, thermos kennis vol. Waar blijft dat jong? Zwaait op mijn kop en mijn vang stond in brand. Door kom daar en roept, niks aan de hand. Hallo, ze is toch stil, benzine was op, spring maar achterop. Zo sta ik door, bij mooi weer en mijn stem. 100 lantaarnpoorten wachten op mijn slum. En ik ben te toontafel gereld. Te toontafel gereld. Te toontafel gereld. Dankjewel. Ongelooflijk leuk. Via Buze en natuurlijk mijn begeleiding Gerrit. Dankjewel. Ik kom terug met je nieuwe album. Succes eerst nog even met de operatie. Dankjewel, komt allemaal goud. En met je nieuwe album willen we je heel graag weer ontvangen met heel veel gasten. En, gewoon maar down. Dankjewel. Ja, helemaal goed. Goed zo. Via Buze, dames en heren. Fantastisch. Mooi dat ze er is. En van Via Buze en het levenslied, ze mag ik het nog wel even nemen. Geven we naar Dokkum Open Air, Jort. Nou, mooi hoogangje toch? Ja, heerlijk oergang. Ja, hè? Lekkere chaos, ja. Dus mooi. Best het oorswend? Nee, Hey, vind ik knap. Je bent weer los, 28 en 29 juni. Waarom dit hier vol, hè? Ja, Willem, kies wel op de bank in zitten, maar er gebeurt er echt niks. Nee, maar dan wie dat een beetje de motivatie? We wollen, hè? Ja, we hebben 2 hier net dienen, omdat we het al hier een beetje druk in met ons eigen privé-dingen en werk. Maar ja, we kregen altijd nog weer proto-reacties van mensen uit het loon en ik zelfs van het uit het boetenloon. Ja. En heel belangrijk, de vrijwilligers doen we heel graag. Dus ja, dan gooi je toch weer van. Ja, mooi man. Ik ben de Brito, want ik ben een metalliefhebber, maar überhaupt het festival drukt op vrijwilligers. Het is in Dokkum. Prachtig mooie naam in Tuskenek, want ja, dat is natuurlijk wel knokken om de naam, hè? Ja man, wat een concurrentie. Ja, nou, maar het is wel zo. Ja, nee, maar wij zijn wel heel blij met deze line-up, want er staan een paar goede namen tussen. Wat is je eigen favoriet? Nou, wat ik wel heel speciaal vind is dat we Vivaldi Metal Project hebben. En dat is die band die doet de 4 jaargetijden van Vivaldi. Ja. En dat doen ze natuurlijk met metal twist, maar ook met violen en alles. Dus dat zie ik wel heel erg naar uit. En bands als King Diamond, geweldig. Dat Cradle of Filth, Leslie nog in Friesland. Dat wie een goede show trouwens, zoals ze weten. Demons and Wizards, Cannibal Corpse. Nou, Pestilence.
Old school. Old school, Nederlandse trots. Ja. Ja, klopt. Winnen die nog bij elkaar? Komen ze weer bij elkaar? Ja, ze mailden mij al vrij snel dat ze heel graag op Dokkum spelen. Dus ja, ze zijn al actief. Dat moest nog op lezen. Ja, dat moest nog op lezen. Wij moesten nog afvinken, dus het kwam goed uit. Er was wat bekend, meidje. Ja, wij hebben natuurlijk weer een inschrijving gewoon voor de Iepeners. We hebben 2 dagen, dus we zien 2 Iepeners. Bands uit Noord-Nederland kunnen reageren, dus Drenthe, Friesland en Grace. En ja, we hebben meer dan 50 inzendingen. Wow. En daar hebben we 2 bands uit geselecteerd. Ik wil weten waar. Ik jou die de eer. Oeh, blikje. Beginnen met de eerste envelop. Dat is correct, jongens. De envelop. Jawel, Dokkum Openair presents Overruled. Jawel. Nou, ik hoop dat er thuis applaus geeft. Dames en heren, vrijdag 28 juni. Dokkum Openair maar Overruled. Dat is nummer 1. Wie gaat nummer 2? Ik ben maar ik doe nog geen. Nee, ja. Ik zal wijzen. Het zal even. En de band nummer 2. Dokkum Openair presents zaterdag 29 juni Insurrection. Yay! Goeie band. Eén had de hoenekop. Ja, primeur. We hebben ook de hoenekop. Ja, ik had ze op 5 mei, maar je had ze. wij hebben zeggen, dat is hartstikke leuk. Dus ook voor de lokale mensen proberen we natuurlijk altijd wat te doen. Dus ja, volgens mij sluit het heel mooi aan. Vakkip al los? Vakkip is los, gaat hartstikke goed. Dus het wordt een topeditie. Hartstikke mooi, man. Dankjewel. Ben kwart weg. We gaan volgen namelijk Dokkum Openair. Net stinnen, maar erin. Dankjewel, jongen. Straks, Koos van Dijk en Frans Lateres. Die had heel druk met je bij me. Die keelkoor heel goed. Wij gaan eerst Mama Mafia. Jongens, ik wil je vragen. Wat ben de plannen voor 2009? Wat moet het worden? 2019? We zijn in de studio in geweest? Ja, daar zitten we momenteel nog volop zitten we daarin. Nog niet klaar? Bijna. De nieuwe single was zo weer gelanceerd. Een videoclipje er alles bij, dus alles erop en eraan. Dat wordt dan de tweede single, denk ik, of niet? Het wordt de tweede single, ja. We hebben eerst met Geert Bukken opgenomen. Oni. Moeilijke tekst toch niet. En nou hebben we dus, gaan we de tweede opnemen. En zodra dat is, dan ben je de eerste die het hoort. Graag. En dan moet je ook terugkomen. Ik vraag om 2 nummers achter elkaar te spelen. Welke gaan jullie doen? We gaan nou eerst Hey doen. Ja. En dan gaan we Altijd Mezelf blijven. Mama Mafia! Oh, ik kreeg net te horen, wie wil bij me vast. Oh, ik kreeg net te horen, wie wil bij me vast. Oh, het tasje is alles al in een pak. Dus met een zem in hond, nog met een jas. Maar dus doe weer aan. Ja, pak die neus uit in die corner. En dan zeg ik tegen jou, oh, nu is het een rede vrouw. Oh, nu krieg jij om die dekken. Oh, in dikste touw. Hey, hey, hey. Doe dan maar een sweete kop. Zing mij zo de zin. Zo de meter naar zo gaan. Oh, Chris van die mijn rode zin. Maar nu is Louis dan. En stak verwerkt.
plek er nog in de mond, sorry. Is nou de bedoeling dat we wat gaan vertellen? Of nee, hè? Vanaf mijn geboorte was ik vieze beest. Oh, prettig gestoord bleef. In mijn neus had ik een feest. Zal maar gemeen, wat doe aan me nou? Die ben nou nooit zo gek als me. Waarom zou ik het veranderen als hij mezelf bleef? Ik heb al die voel bewezen, daarmee ziel ben bleef. Maar als je terugkijkt in de soms wat lags, maar als hij hier ligt en nooit aan de oh, keur ik vol, net er gek in de kop. Oh, beeldsperfectie, koopt in basketbal. Een gemeente, die was net op haar mina, die ben nog nooit zo ver als mee. Maar als ik een verandering, maar als ik mezelf bleef. Ik heb al die voor bewezen, daarmee ziel ben bleef. En dan heel te gek en de soms waar laag, maar als hij hier ligt en nooit aan de waar we vrouwen en een voorjaar met pest. Oh, als ik in Maas was, was je zeker dan de rest. Maar ik bleef als ik heb in nou en al en van de gaan. Wat als dat een verandering, maar als ik mezelf bleef. Ik heb als die voor bewezen, ja, die ziel der bleef. En dan is er gek en de soms waar laat, maar als ik hier leef. En nooit aan de kant. Ik heb als die voor bewezen, ja, die ziel der bleef. En dan is er gek en de soms waar laat, maar als ik hier leef. Oh, oh, en dan is het waar. Wauw, Mama Mafia. Dankjewel. Wat een heerlijk muzikaal eindakkoord. We gaan net zo heel lang meer gaan eerst even naar mijn collega Frans van Teers. Die is mij een mooie poster binnenkamp. Frans, moest even reclame maken van een optreden, een concert in dat prachtige café in Werk hier. Ja, we zijn zo blij in ons dwarp dat we nou weer bier drinken kennen. Maar ik muziek, Ellie. Ik zei, we moeten eens even een leuk concert gaan. Ik draai zelf wel even plaatjes tussen terug. Lekkere bluesmuziek van Elmore James onder mij Stevie Ray Vaughan. Maar er moet even goede muziek bij. Jack bellen. Hij komt te spelen. Snijdt de middag, alle je komen. Jack Bottleneck.
Slands welvaren, dat is wel ontzettend leuk trouwens. Dat verhaal met al die vrijwilligers uit het dorp die de kroeg daar runnen horen. Dat stiepje we vanuit het programma graag. En Jack stiepje wel, ik al vanaf begin. Jack Barnard, kom naar Stijden, make je live daar in ieder geval. En ik ga nog even naar Koos van Dijk. Hij had jong Sien Band, Wild Romance. In Zalen Schaaf, hoi. Ja, maar wist je dat Frans... Ja, dat weet je. Oh, sorry, nee, maar ik wou... Jullie kennen elkaar goed, hè? Ik wou even een compliment geven dat Frans 3 jaar overleefd heeft. Dat is niet simpel bij Herman en bij mij natuurlijk. Je kent hem als Rodi, hè? Absoluut. Dus wat ik al zei, 3 jaar. Dus nu al 30 jaar geleden hoorde ik net van Frans. Mooi titel. En toen mocht ik naar de omroep. Moet je nagaan. Met alle diploma's van onze kant. Hè? Nee, maar we zijn vanavond in Schaaf en we zijn trots dat we dus in Leeuwarden zijn. Trouwens, een compliment voor dat gigantische feest wat jullie hier de enorme productie. Ik val bijna van mijn stoel af op vrijdagmiddag. Ons feestje hier. Nee, nou ja, het is toch net of Leeuwarden toch het Amsterdam voor het noorden is, laten we het zo maar noemen. Ik ben er al wel voor. Ja, nee, maar ik bedoel, maar dat is toch wel op zijn plek. Ik ben echt onder de indruk. Maar goed, vanavond doen we de Wild Romance in Zaal en Schaaf. Bijzonder verhaal van de week heb ik zelf opgetekend bij een Friese muzikant. Die kwam ineens achter dat hij eigenlijk het kunstwerk van Herman Brood op een piano heeft schoongemaakt, vernietigd, verwijderd helemaal. Nou, je hebt het al verteld. Die jongen die belde mij dus op deze week. Hij zei, Koos, het is een heel item geworden. Ik zei, wat dan? Hij zei, weet je nog dat jij die piano vroeger aan mij verkocht hebt? Ik zei, ja. Hij zei, ja, zegt hij. Ik had hem bij de handelaar gekocht. Die zei van, je mag de doos niet open doen, de flightcase. Je moet hem zo ongezien kopen. Ja. En dan keek ik erin. Dan zat hij onder de verf. Hij zei, ik ben 3 dagen bezig geweest om het eraf te halen. En hij had natuurlijk, weet je wel, heel erg spijt. Ken je het verhaal nog? Ja, natuurlijk. Absoluut. Ik weet het nog. Want we hadden ook een pianostemmer hier in Martien. En die stemde dat ding altijd hier. En die wist het ook. Maar op een bepaald moment waren we er gewoon moe van om dat gestem. In de koude vrachtwagen, er weer uit en weer in. En toen zei hij helemaal, verkoop dat ding. En dat is toen zo, heeft hij alles eraf gepoetst. Ongelooflijk. Vanavond Wild Romance, helaas, we hebben tijd tekort. Kom vooral nog eens weer neem de Wild Romance nog eens een keer mee. Ja, nee, graag. Dat wou ik net. Do we got a deal? We have a deal. Ja, we have a deal. Vergeet je de t-shirts, de kaarten niet. Nee, we hebben vrijkaartactie, dat komt al op internet. Helaas, de dichter, geen gedicht meer van hem. Ik let hem nog wel eens in. Veel geluk en een beetje mazzel van Bramses. Dankjewel, tot de volgende keer. Oké, zo rek eens even op www.bramses.com. Dit weer het laatste woord. Noorden weer live. Hoi! Top. Dank je.